Welkom. U luistert Hoppa. Naar Vrijheid Radio. Ja, dames en heren, jongens en meisjes. Dit is weer een aflevering van Vrijheid Radio. Leuk dat u luistert. We zitten hier gezellig in Café Libertaria met op dit moment Yoshi en Lucas. En als het goed is, komt zometeen Rick er ook nog bij. Als het goed is, zouden we ook nog Mannix hebben, maar die kan ik niet bereiken. Om een of andere reden is die er niet. Mijn naam is in ieder geval Johan en hartstikke idee. Laten we beginnen. Ja, laten we gewoon eerst beginnen met het vaste blokje goud, zilver, bitcoin en de staatsschuldmeter. Nou, bitcoin heb ik er zo bij. Dan kun jij even die andere erbij zoeken. Ja, die heb ik al hoor. Het was een spannende week. Nou, nee, niet zo. Laagste prijs 37.500. En we staan momenteel op... Oh, sorry, ik moet ook nog zeggen. Hoogste prijs 42.500 ongeveer. En momenteel staan we op $40.200 per bitcoin. Oké. Okay. Ja, we schoten weer even onder de 40. Hè? En we hebben de hele week onder de 40 gestaan. En vanochtend schoten we weer boven de 40. Of gisteren of zoiets. En dus hebben we weer even een paar dagen onder de 40.000. En nu zijn we er weer doorheen. En het is elke keer wel met een leuk volume. Met een paar duizend bitcoins worden er dan gekocht onder de 40.000. En dan stoot hij er weer door. En... Ja, ja, ja. Hoe gaat dat? Ja, ik heb een probleempje. Ik kan normaal de OBS op afstand besturen. Maar die software die heeft, ja, Windows natuurlijk, hè. Werkt niet. En dat doet de sneltoets doet het ook niet. Dus je moet even zonder beeld doen. Tenminste zonder het beeld van de normaal die browser erbij. Maar die reageert niet. Ja, ik had ook nog de... even kijken hoor. Wat staat er? Johan, pump up de audio please. Klink ik zacht? Kijk. Nee hoor. Als het goed is sta ik op de stream. Hoi. We zijn net begonnen. Oh, hey. Je hebt nog niks gemist. Rick. Dat hoor jij, ja. Ja. Nou, als het goed is, volgens de meter sta ik hard. Dus misschien moet hij aan de geluidsknop wat harder doen. Pump up de audio, please. Oké, okay, ja. Even kijken hoor. Ja, ik was bij... ik heb hier de olie. Olie staat op $96.10... dan gaan we nog even naar het goud toe. Die is volgens mij... Want die was vorige week, was die even door de... Oh, dit is ook alweer olie. Wacht even op. Oké. Goud was vorige week door de 2000 heen gebroken. En... Oh, dit is bitcoin. Oh, jongens, wat de olie. Ja, ik heb hier heel veel olieprijzen, maar ik weet niet welke je altijd neemt. Nee, die olie heb ik net gehad. Die is $96. Oh, sorry. Per vat. Ik pak even goud weer opnieuw erbij. Even kijken hoor, hier is goud. Die staat die zit net weer onder de 2000 gedoken. Die staat nu op 19.014,40 dollar per troy ounce. Ja, ik had ook nog, dat is wel interessant. Dat is de US, even kijken hoor. De US dollar index en die staat nu op een hele belangrijke grens. Die staat net onder de 100 of onder de 100 punten. En die 100, dat is heel belangrijk. Dat is een soort plafond eigenlijk waar hij tegen af kan ketsen. En dan kan die, als hij daar niet doorheen breekt, dan gaat hij omlaag, zeg maar. En dat heeft hij nu ook net gedaan. Net de afgelopen uur is hij daar tegen aangebotst en keihard naar beneden gedoken. Meestal is dat heel erg goed voor assets. Dus zoals dollar en de, sorry, niet dollar, zoals bitcoin en de aandelenbeurs en zo. Daar is dat heel bullish voor, zeg maar, als die omlaag gaat. Dus daarom had ik die ook even erbij gehaald. Ik zal even kijken naar de Nasdaq. Haal ik even, of de S&P haal ik even erbij, de S&P. Die is nou net, hij moet nog even laden. Die is... Ja, die gaat nu dus ook omhoog, zie ik hier. Ja. Dus net toen die DXY tegen de tegenaan botste, zag je een dip in de S&P. En nu gaat die weer keihard omhoog. Dus ja. Ja, goed. Ja.
leuk om even erbij te melden, toch? Het zijn volatiele tijden. Volatiele tijden. Ja, zeker weten. Ik heb ook nog de marihuana-index. Fuck. Die zal inmiddels wel op 250 staan. Nee, die staat op 25. Ja, joh. Die zou iets omhoog gaan, ja. Dat is niet echt waar. Nee, vorige week hadden we al naar gekeken, hadden we voor het eerst meer gedaan een lange tijd. Meer stoned, hij is helemaal naar beneden gestoned. Ja, relax. Chill, man. Jij mag de temer. Ga verder. Even kijken, Rick, jij bent erbij, hè? Zal ik jou nog even zichtbaar maken? Heb jij een green screen? Nee, moet ik die even erachter zetten? Ja, dan ben je zichtbaar voor iedereen. Heb je, ja, ik bedoel, je wil het green screen, want ik heb Herman de Scherman nu, hè? Oké. Doe straks toch die uitslagen? Ja, nee, maar dan doe ik jou gewoon in een tv'tje, zeg maar. Ja, helemaal goed. Ja. Ik ga heel even iets te eten opzetten, jongens. Even 5 minuten, want ik zit al vanaf 2 uur vanmiddag weer te streamen. Dus ik moet heel eventjes voor mezelf regelen. Oké. Even naar binnen streamen. Ja, is het maar net. Ja. Mag dit wat ik nu doe? Wat doe je? Hij heeft Russische Earl Grey thee. Voor mij mag het. Oké. Ja. Nou, voordat we zometeen nieuws gaan doen en ook de uitslagen van de gemeenteraadsverkiezingen gaan we ook even naar kijken. Kan jij misschien even vertellen, Rick, want jij bent, voor de mensen die jou niet kennen, jij bent natuurlijk van de LP, maar ja, doe even kort even vertellen wie je bent, wat je doet en hoe het met de LP gaat. Oh, nou ja, voor wat betreft Vrijheid Radio, daar heb ik in het verleden vrij regelmatig aan meegedaan. En af en toe dan vlieg ik er weer eens in als er een interessant onderwerp is waar ik wat over te vertellen heb. Bij de LP ben ik nu officieel secretaris van het landelijk bestuur. Mm-hmm. Nou ja, en ik heb samen met jou natuurlijk in 2014, 2015 hebben we zijn we bezig geweest voor de LP Utrecht. Dus zijn we zelf politiek actief geweest. En ik ben gewoon ook een politiek dier. Ik vind het altijd ontzettend interessant om op debatten te volgen op NPO Politiek en dat soort dingen. Weet je, waar de meeste mensen gewoon niet voor te vinden zijn. Dagelijks leven ben ik begeleider gehandicaptenzorg. En ik heb eigen bedrijfje nu daarnaast, Antropologica, een adviesbureau. Oké. Ja. Als het goed is, iedereen nu te zien. En, even kijken. En ook te horen, ja. We hebben natuurlijk ook weer de vaste, ik ga natuurlijk ook weer de EFL's weggeven. Ik kan nou even niks zichtbaars laten zien van de EFL-regen, want... Ik begreep wel dat die gewoon keihard gestegen is de afgelopen jaren. Wat bedoel je, de EFL? Ja. Ja, het gaat omhoog en omlaag, hè? Nou, ik zag Josje er iets over posten. Dat je zeg maar redelijk in het begin was ingestapt dat je een aardige winst op had kunnen draaien. Ja, sowieso is altijd, hè? Nou, dat weet ik, maar dus ook op de EFL. Oké. Ja. Even kijken. Laten we maar naar de... Even kijken, hoor. Als vaste rubriekjes gaan, dan doen we het even zonder allerlei dingetjes. Nou, sowieso geef ik dus EFL's weg. Daarvoor moet je even... het is weer net als vorige week, uitroepteken Twan Manders, als je mee wil doen. In de chat, dan moet je wel op Twitch zitten natuurlijk. En dan geef ik weer 10 EFL's weg. Laten we gewoon even naar de berichten gaan. Opgerookt, zegt Flying Hank. Oké. We kijken alweer van... Ja, sorry Flabbergast, ik heb het vergeten. ik had er even weer niet aan gedacht om dat te aan te passen. Ja. Oké, jij hebt ook de berichten bij, hè, Rick? Ik heb nog geen berichten gezien, maar ik kan wel even... Oké, moet je even naar forum.vrijderadio.com gaan. Ja, en dan heb ik de inlog nog van. Ja. De bovenste gewoon pakken. Dus ja... het is wel leuk, want we hadden het net over de olie. En dat blijkt hier ook, dat dit is misschien wel het einde van de oil-backed dollar. Saudi-Arabië die gaat namelijk olie aan China verkopen. Of tenminste, die is van plan om mogelijk in yuan af te rekenen als ze olie aan China verkopen.
Ja, ik hoorde daar de Amerikanen al over lachen. Dat zit natuurlijk ook op een paar van die libertarische Amerikaanse groepen. Mm-hmm. En die hadden echt zoiets van, dit is het einde van de oliedollar, weet je. Ja. Dat is natuurlijk jarenlang geweest dat allerlei landen, maakt niet uit waar, hun olie in dollars afrekenen. Ja. En dit is eigenlijk gewoon volstrekt logisch als je dat met ieder ander product doet, toch gewoon in je eigen valuta. Er wordt toch wel omgerekend. Ja, nou, in zoverre dat niet iedere valuta evenveel liquiditeit kan leveren en dat niet alle valuta's over de hele wereld net zo geaccepteerd zijn als die dollar. Maar verder heb je gewoon gelijk. Het punt is natuurlijk, die hele dollar-economie, die wordt gelift, die wordt gedragen door die olie die erin gehandeld wordt. En we hebben gezien dat toen Gaddafi sprak over een gouden dienaar, Hij zou een gouden dinar gaan maken en zijn olie voor gouden dinars gaan verkopen. Toen mocht hij ineens geen handje schudden meer met Sarkozy. Mm. En toen Saddam Hussein zijn olie voor euro's wilde verkopen, toen duurde het ook niet heel lang voordat hij massavernietigingswapens had. Dus ja, ik ben wel benieuwd hoe dit afloopt. Want China is natuurlijk wel weer een maatje groter dan Gaddafi. Maar als de oliehandel van Saudi-Arabië, als ze dat op een gegeven moment met één land gaan doen, ja, dan kan het volgende land er ook wel bij, toch? Ja, maar wat ik wel vind interessant dat je dat zegt over China, want China heeft bijvoorbeeld ook enorme schulden uitstaan bij de Verenigde Staten. En toch eisen ze die niet allemaal op. Dus China zit wel als een soort van, hoe noem je dat nou, tactisch-economische denker in dat hele spel. Ja, maar die hebben... China gaat niet ineens de hele wereldeconomie verstoren of zo. Die Chinezen die hebben de afgelopen 40 jaar, 50 jaar, hebben ze alles geleverd, alles gemaakt wat wij wilden kopen. Mm. Dus die zitten nu op een enorme berg aan dollars. Dat zijn de grootste houder van die dollar. En natuurlijk obligaties, staatsobligaties. Nou zijn ze een jaar of 10 geleden zijn ze gestopt met het automatisch herinvesteren van staatsobligaties, want daarvoor draaide dat gewoon rond en dan was de schuld afgelost en dan kreeg je weer nieuwe schuld voor terug. En daar zijn ze nu eens mee gestopt en daar bouwen ze in ieder geval die positie staatsobligaties bouwen ze af. Maar er ligt daar een ontzettende grote berg dollars en ja, die kunnen ze dus ook gebruiken om af en toe een beetje te manipuleren hier en daar, weet je wel. En zeggen, als Amerika iets niet zou willen doen, dan zeggen ze, nou ja, dan zetten we even die DXY-grafiek van Johan, die laten we even uitschieten. en dat is die verhaaltjes die je vervolgens kan maken. Dan zeggen ze, hij is uitgeschoten, want Biden snuift aan het haar van kinderen. Nou, en dan heeft heel de wereld heeft het daarover. Dus je kan op die manier kun je heel veel verhaaltjes spinnen als je zo'n blip kan veroorzaken. Dus er zit best wel een kracht nog achter. Ja, een beetje hieraan gelinkt is dat Rusland nu zijn schuld niet mag afbetalen, die ook in dollars is. Hè. Volgens mij ging het ook om obligaties. Ze hebben toch bijna geen schuld meer? Nou, dit is volgens mij een paar honderd miljoen of zo. Oké. Een jaar of 10 geleden hebben China, Rusland, India, Zuid-Afrika en Brazilië zijn de BRICS-landen hebben als BRICS een alternatief op SWIFT ingevoerd. En vanaf toen zijn al die landen zijn hun dollarposities niet meer aan het vergroten. Zo kan ik het beste zeggen. Mm-hmm. Maar goed, dat is nu dus geblokkeerd omdat Rusland niet meer deel kan nemen aan het internationaal betalingsverkeer. Althans niet aan de landen wie ze zouden moeten afbetalen. Met een maand worden ze worden dan in gebreken gesteld. Dan moeten ze met een maand betaald hebben. Dus dat zet ook nog wel weer een soort van tijdslimiet op hoe lang die oorlog kan duren. Ja, nee, want anders nemen ze het in beslag. En dan zeggen ze, ja, u heeft niet betaald, dus nou is het van ons. Ja, precies. Maar wat nemen ze dan in beslag? Ja, maakt niet uit. Ja, dan moeten ze dus Rusland in om iets in beslag te nemen. Of gewoon iets anders daarbuiten of zo. Nou, maar misschien hebben die Russen buiten Rusland zitten ook bedrijven met bezit. Zo te zeggen. Ik denk dat er best wel Russische bedrijven in de VS zitten. Die... Ja goed, het ligt er natuurlijk helemaal aan wie die schuld moet aflossen. Als het inderdaad allemaal investeringen in Rusland zijn, dan zal het moeilijk te halen zijn. Maar, Ja, wat ik begreep is dat het staatsobligaties zijn. Dus hebben ze geld
geleend bij burgers als het ware in de vorm van obligaties. En dan moeten ze dan afbetalen. Of bij instanties, andere overheden kan ook. Hm. Dan gaat ze nu dus technisch gesproken niet lukken. Ook al hebben ze het geld wel staan. Ja. Ja, dat weet ik. En dan zou je ze, ik denk dat de schade is dat je een slechtere kreditering, kredietwaardigheid krijgt. En dat je de volgende keer meer rente moet betalen, dat soort dingen. Maar dan gaan ze er dus wel vanuit dat deze oorlog binnen afzienbare tijd is afgelopen. Want anders heb je helemaal niks aan zo'n slechte kreditering. Ja, in zekere zin slaat heel die sanctie die er allemaal is. Het slaat allemaal nergens op. Want ze zijn alleen maar... We zijn totaal, nou niet totaal, maar er wordt zoveel gas en olie daar gepompt in dat Rusland. Je kan dat land helemaal niet afsluiten, want, en zeker niet in de winter, als je ze dan gaat sanctioneren, doe het dan vanaf mei of zo, dan heb je een half jaar. Maar slechte timing voor die oorlog, jongens. Ja, ik denk dat al die andere landen, die hebben gewoon een nieuwe Emmanuel Goldstein nodig. Hè? Dus, wat bedoel toch? Je? Maar die kent toch wel in 1984, die moest je 2 minutes of hate, had je dan, moest de bevolking dan hebben. Moesten met z'n allen Emmanuel Goldstein haten. Oh, ja, nu ik is weet het Poetin geworden of zo. Zeg je? En nu is het Poetin geworden of zo. Ja, dat is dan de Emmanuel Goldstein van het Westen. Dus de leiders die willen gewoon, het is eigenlijk gewoon aandacht ergens op richten. Dus iedereen moet niet boos zijn op Rutte, dat iedereen de hele boel vol ligt. Nee, je moet met z'n allen boos zijn op Poetin. Dat is de reden van de inflatie. Dat is de reden van alles. Ik heb er wel over na zitten denken. Maar ik heb toch wel zo'n idee dat Rusland zich er niet gek veel van aantrekt. Wat er in Nederland qua politiek gebeurt. Nee, tuurlijk niet. Dat is voor hun een ver van best show. Ik bedoel, geen Nederlander heeft een idee wat er in Rusland gebeurt. Ze horen alleen maar de propaganda. Ik bedoel, er is al 8 jaar lang een oorlog in Oekraïne gaan. En niemand weet dat, weet je wel. Nou, het is wel wat in het nieuws geweest, toch? Met die separatisten en zo. Ja, maar heel weinig. Ik bedoel, bijna niemand weet dat er 10.000 mensen al vermoord zijn daar in Oost-Oekraïne. Ik heb nog op zitten zoeken dat in Odessa waren studenten levend verbrand door zo'n... volgens mij was dat door Azov. En ik heb nog opgezocht dat alleen Guardian en Intercept hebben aandacht aan besteed. Maar van de Nederlandse pers, die hebben het totaal aan zich voorbij laten gaan. Nee, maar dat is berucht omstaan, die Azov. Dat is zoveel jaar geleden een keer gebeurd. Dat is niet recent. Nee, maar toen in het nieuwsarchief. Toen het gebeurde, heeft de NOS daar geen aandacht aan besteed. Oh, dat waren die troepen met die hakenkruis, toch? Niet? Ja, je hebt een verschillende. Je hebt zelfs een letterlijk eentje, die heet dan uit het Oekraïens vertaald. Een Nationaal Socialistisch Front. Maar we mogen niet zeggen dat het nazi's zijn. C14 heb je nog. En hun C14 houden zich alleen maar bezig met het in elkaar mappen van zigeuners. Nee, en van wie mag je niet zeggen dat het nazi's zijn? Ja, van de westerse pest, weet je wel, ja. Want je mag ze geen nazi's noemen, want Zelensky is Joods, weet je wel. Je mag ze waarschijnlijk ook van de Oekraïnse regering geen nazi's noemen, ook al weten die dat heel goed. Ja. Sterker nog, dus in 2019 was Zelensky, die heeft er letterlijk wel, die heeft wel wat van gezegd. Hè, van jongens, hou eens op met dat geweld. Want we hebben ooit in 2014 of 2015 een verdrag getekend dat je geen dat we de Oosten met de Rus zouden laten. Dus houden jullie eens even op met dat moorden en zo. En, dus er letterlijk naartoe gaan om wat te zeggen. En die moest echt met staart tussen de benen wegrennen. Want hij werd helemaal uitgelachen. En werden met bierblikjes naar me gegooid, weet je wel. Nou joh. Dat is gevaarlijk. Als ze nog dicht zitten, helemaal. Inderdaad. Ja. Maar goed, even kijken hoor. Flying Hunk. Dat is trouwens een goede opmerking. Ja. Ik zal even nog een biertje erbij gaan halen. Ja, ik heb nog één lever in de koek. Oh, ook wat zeggen, is de corona al op? De corona is op. Ja. Ja, Flying Hanks die zegt nog, Biden die heeft nog een hele grote investering gedaan in China met elektrische auto's. Ja. Even kijken, waar waren we? Daar zou Greta blij mee zijn. Ja, zeker weten. We waren bij Iran, geloof ik. Ja. Volgende berichtje is, even kijken. Hartstikke idee. Ja, volgende berichtje is, misschien heeft het ook nog wel invloed op de olieprijs. Het vechten gaat natuurlijk nog gewoon door in het Midden-Oosten. En hier hebben we dan een berichtje dat Iran heeft nog wat met bommetjes gegooid naar Irak, als van ouds.
Dus daar gaat het conflict. Dat was geen fake news. Dat was geen fake news, oké. Okay. Ja, dat weet ik niet, dat vraag ik. Dat is geen fake news. Ik dacht nee, want het staat in The Guardian. Oh, God, ik, ja, het is vaker gebeurd. Elke afgelopen weken een keer op de wachtdag. Dus ja, dat doet Iran af en toe. Ik zag zo'n meme voorbij komen en toen dacht ik dat het een geintje was of zo. Ik wist niet dat het echt was. Ja, maar het is niet alleen daar. Hè. De focus ligt nu natuurlijk op Oekraïne, maar ook gewoon in Syrië en in Jemen en in Ethiopië, als ik me niet vergis. Dus er zijn wel meer plekken waar het een en ander gebeurt, maar daar besteedt het nieuws nu niet zo gek voor aandacht aan. Ja, ja. Het is trouwens nou 54 jaar geleden dat de Verenigde Staten een massamoord pleegde in Vietnam. Dus wat was dat in mei? Ach, ik ben de naam weer even kwijt. Maar er werden honderden... Oh, zeg je? Nee, dat was Oekraïne. Nou, er werden honderden Vietnamese gewoon burgers waren dat. Die werden gewoon vermoord. Oh joh. En vrouwen verkracht, massaal. Ja, het is een hoop narigheid gebeurd daar. Ja, de Amerikaanse soldaten. Dus, ik herinner me uit al die series ook nog alle napalmbommen die ze erop gegooid hebben. Ja, hoe heette dat ook alweer, Johan, die substantie? Nee, de massacre, de Mai Lai massacre, even uit mijn hoofd. Ja. Ik bedoelde die Agent Orange. Oh, tetragode benzopyrodioxide, ja. Rotsen lekker van de tong, hè? Ja. Hoeveel woordwaarde heeft dat bij Scrabble? Volgens mij past dat niet eens op het bord. Ja, joh. Maar goed, het vechten gaat gewoon door. Dus het is trouwens naar een Israëlisch controlecentrum gegooid, al die bommen. Ja. Dus. Maar we hadden jou ook nog met een reden erbij, Rick. Want er zijn op dit moment ook nog verkiezingen gaande in Nederland. Mm-hmm. Ja, gewoon de illusie van de democratie moet natuurlijk weer hoog gehouden worden. Dus hoeveel plaatsen doet de LP mee? Nul. Nul, serieus? Ook nog Utrecht ook, maar... Nee. Stefan Gaillard, dat is wel een LP'er, die doet daar mee voor Stadsbelang Utrecht. Mm-hmm. En in Barendrecht, toen dacht ik, Nando Jansen, ook LP-lid, die doet daar mee voor een lokale partij. Mm-hmm. En verder weet ik het niet exact uit mijn hoofd. Dus wel ex-lid die op nummer 3 staat voor Forum voor Democratie in Almere. Mm-hmm. Maar goed, in mijn beleving daar ben je dan aardig ver afgedreven van de LP. Ja. Ik zag de posters ook voor Forum voor Democratie en ik dacht van, nou, ik ben blij dat... Dat ik niet daarop gestemd heb. Ja. Maar dat ging ook heel veel over landelijke thema's. Hè? Die landelijke partijen hebben kennelijk lokaal ook niet iets specifieks te melden of zo dan op hun posters. Ja. Ik denk dat dat veel handiger zou zijn. Maar even voor de mensen die een beetje onwetend zijn. Wat is nou het verschil tussen de LP en de Forum voor Democratie? Heel kort door de bocht gezegd, Forum voor Democratie is een nationaal conservatieve partij. Dus die zijn heel erg van Nederland en het niet beïnvloed willen worden door andere landen en het niet beïnvloed willen worden door andere culturen. We hebben kennelijk een heel duidelijk beeld bij wat de Nederlandse cultuur is. En de LP is voor volstrekt vrij verkeer van personen en goederen. Dus dat staat eigenlijk wat dat betreft lijnrecht tegenover elkaar. Ik vind het ook wel een beetje raar, omdat alles wat Nederlandse cultuur bepaalt, komt eigenlijk uit andere landen. Ja, natuurlijk. Maar er is op een gegeven moment is een soort van beeld ontstaan dat er in Nederland een soort gemeenschappelijke cultuur is met een bepaald kanon dat erbij hoort. Dat wordt door de Nederlandse overheid trouwens ook gepromoot. Hè? Je hebt het kanon van de Nederlandse geschiedenis en dat moet ook onderwezen worden in het Nederlands onderwijs. Mm-hmm. En iedereen die daar niet in past, die hoort er niet bij, zullen we maar zeggen. Wat betreft Forum voor Democratie. En qua stijl ook wel een beetje, de Forum voor Democratie die wil af en toe echt wel de complottheorie en de paranoia induiken. En LP die houdt echt wel van feitelijk goede onderbouwing. Dat is wel een verschil. Niet iedereen bij de FVD wil natuurlijk in al die complottheorieën duiken. En sommige complottheorieën zijn ook nog een keer juist achteraf, maar dat te zeiden. Maar dat stoort wel bij de FVD in ruime mate.
Ik kan me nog herinneren toen ik iemand vertelde dat er centrale banken waren, dat ik als complotgek werd uitgemaakt. En dat is wel een hele rare, want dat zegt, dat zal de Nederlandse overheid ook niet ontkennen. Nee, maar als je met Jan met de Pet gaat praten, ja, gaat praten, je zegt er zijn centrale banken en die printen heel veel geld. Ja, dat is een complotgek. Ja. Nee, maar dat, waar ik een beetje op doel, zeg maar, de tirades van Guido van Meijer en hoe heet hij nou? Nou, Thierry Baudet zelf ook. Van Houweling in de Tweede Kamer. Kijk, voor een heel groot deel stellen ze gewoon vragen die je prima kunt stellen. Hè? Gewoon inhoudelijk ook juist. Maar Op een bepaald moment, als ze dan geen antwoord krijgen op de vraag, dan gaat er op een gegeven moment kennelijk een knopje om in hun hoofd. En dan schakelt hun verstand een beetje uit. En dan laten ze volop hun emoties spreken, waarbij ze af en toe ook nog wel eens gaan schreeuwen en gaan dreigen met tribunalen of zeggen dat mensen tribunaal van een te laag niveau zijn of zo, dat soort dingen, weet je. Ik herinner nog dat verhaal, de eerste toespraak van Thierry Baudet, die begon hier in het Latijn, weet je. Het is ook een soort van om zichzelf dan volstrekt te distancieren van de rest van de Tweede Kamer. Ja, maar ik geloof dat de gast gewoon niet lekker in zijn vel zit en gewoon overspannen is of zo. Dat denk ik ook, ja. Op dit moment. En dat hij best even pauze kan nemen en even kan afvragen van waar ben ik nou helemaal mee bezig. Hij heeft een hartstikke leuke vrouw en die kan hem vast wel even weer tot rust brengen, denk ik dan. Laten we het hopen, ja. In de pas masseren. Maar geloof jij dat er een, Rick, geloof jij dat er een World Economic Forum is? Dat is er gewoon, ja. En dat er ook mensen zijn die lid zijn van het World Economic Forum en die in de Nederlandse politiek zitten? Ik heb niet meer helemaal helder of ze lid zijn, maar ik weet wel dat er sowieso mensen zijn die de banden mee hebben. Maar Rutte die loopt ook gewoon letterlijk met een tas. Ja, ik weet ook dat hij Klaus Schwab ook wel de hand heeft geschud en zo, dat hij zijn boek heeft ontvangen, wat hij overigens niet gelezen heeft. Wacht even, op de website van het World Economic Forum staat een enorm lange lijst aan allerlei nationaliteiten van mensen die onderdeel uitmaken van een clubje, een WEF-clubje. Je hebt een WEF-clubje klimaat, WEF-clubje gelijkheid. Nou, en daar staan alle namen. Kun je gewoon, Rutte kun je terugvinden op de website van ik hou het allemaal niet zo bij. Ik ben er niet zo groot fan Dat is wel een van de complotten. Hmm. Tenminste, als een vorm van democratie daarover beginnen wordt, is er voor complotgek uitgemaakt. Wat dit wel feitelijk waard is. Ja, dat is niet helemaal waar, volgens mij. Als het benoemd wordt dat de World Economic Forum is en dat Klaus Schwab een boek heeft geschreven over de Great Reset, dat is allemaal nog tot daar en toe wat betreft heel veel parlementariërs. Rutte zei dat in de complot, dat hij niet zoveel op YouTube moest kijken, hè, toen hij dat zei. Nee, tuurlijk. Nee, maar wat Guido van Meijeren zei, was dat hij aan het liegen was, dat hij dat boek gelezen zou hebben, dat hij wist wat erin stond, en dat was niet zo. Maar dat vond ik zo'n klein raar ding, dat ik ook denk, waarom begin je daar nou over? Maar volgens mij waar het veel parlementariërs gewoon te ver gaat, en ministers en staatssecretarissen ook, is op het moment dat er zaken benoemd worden die helemaal niet feitelijk zijn. Die zeg maar een inschatting zijn van wat er vervolgens gaat gebeuren. Dus dat die Great Reset, waar Klaus Schwab een boek over heeft geschreven, dat die gedachtegang hele grote invloed zou uitoefenen op het beleid in de Nederlandse politiek. En dat kan zo zijn of het kan niet zo zijn. Maar in mijn beleving kun je dat niet feitelijk aantonen op dit moment. Hoezo niet? Dat je niet genoeg er vanaf weet om te kunnen weten dat het echt is. Ja, en misschien ben ik gewoon wel slecht geïnformeerd. Het zou kunnen, hè? Ja, of hopeloos naïef. Ja, dat kan. Volgens mij zijn er wel aardig wat hele duidelijke aanwijzingen te vinden, hoor. Ja, kijk, maar daar gaat het altijd over. Wat is bewijs? Is het bewijs als er een politieonderzoek is geweest en de rechter er een uitspraak? Is het dan bewijs? Of is het bewijs als ze allemaal dingen doen die totaal tegen het ingaat van wat ze zeggen? Ja, hebben bewijs. Aanwijzingen zijn. Bewijs zit hem in feitelijk handelen. Ja, nou, als je dan kijkt naar de afgelopen 2 jaar, dan ben je toch niet bezig met de volksgezondheid, dan ben je toch bezig met het uitvoeren van een Great Reset. Nee, maar dat heb ik altijd gezegd. Ik geloof echt dat zowel Hugo de Jonge als Mark Rutte, als nog een paar mensen in dat kabinet, dat die zelf altijd sterk het geloof hebben gehad dat ze de juiste dingen aan het doen waren en ook voor de volksgezondheid bezig waren. Van de jongen wel, maar van Rutte denk iets anders over. Maar inderdaad, er zullen een hoop mensen bij zijn die inderdaad niet het grote plaatje doorzien en helemaal geïsoleerd zijn en de hele dag maar
gebrainwashed worden. Die politici die zijn vaak zelf het grootste slachtoffer. Ja, en aan de andere kant van het hele verhaal, nee, dat volgens mij komen we daar zo ook nog op. Had je natuurlijk Willem Engels staan, die hebben we ook nog in de uitzending gehad. Hè? En inhoudelijk vond ik hem ook heel sterk. Hij die weet gewoon veel zaken van virologie en medicatie en vaccinatie, dat soort zaken. En dansen ook. En die werd er onterecht alleen maar weggezet als dansleraar, want die heeft wel degelijk een opleiding in de goede richting gevolgd. Maar op het moment dat het dan buiten die expertise gaat, ja, dan wordt het allemaal een beetje gokwerk. En dan snap ik wel dat mensen afhaken. Mm-hmm. Ja, wat moet ik er nou van zeggen? Maar ik zit dus al jaren, ik zit hier met een pruik op en ik roep een half uur geleden nog dat het een kwestie van tijd is voordat Taiwan binnengevallen wordt door China. Dat zou ook best kunnen, ja. Ja, maar dat is ook gewoon een complottheorie. En... Nou nee, dat is een inschatting, denk ik. Ja, oké, dat is ook weer zo. Dat is ook De Communistische Partij van China is aan het samenspannen tegen Taiwan. Maar toch, ze hebben dat al heel erg lang hebben ze dat in hun hoofd. Hè? Want Taiwan is echt best wel tijd geleden al afgescheiden van China. Ook al erkent China dat niet. Ja, het is al meer dan 50 jaar gaande, geloof ik. Precies, ja. En volgens mij begin jaren 50 ergens of zo, dat ze daar zijn. Maar goed. Punt dat China had geen vloot. Dus dat is dat er wel nooit teruggeclaimd is. Maar dat hebben ze al een tijdje wel weer. Ja. En toch hebben ze dat nooit gedaan. En ze zitten best wel op een afstandje waarop ze raketten hadden kunnen schieten. Dat hebben ze ook niet gedaan. Nee, dat komt omdat ze, toen waren ze, elke keer hadden ze een reden dat ze niet, dat het niet op prioriteitenlijstje stond, laat ik het zo zeggen. Ja, precies. Maar dat is mijn gevoel ook altijd bij China. Die zijn altijd heel tactisch aan het nadenken van wat is nu handig om te doen. En het was ook nog zo dat, ze weten ook dat het consequenties heeft. Als je Taiwan gaat binnenvallen, ja, krijg je de rest van de wereld over je heen. En dan is de inschatting van, kunnen wij dat wel aan, weet je wel? Mm-hmm. Want die weten ook wel dat ze dan... hetzelfde gaat overkomen als wat nu in Rusland overkomt, zeg maar. Ze overal sancties krijgen. En ze zijn wel heel erg afhankelijk, economisch afhankelijk van de rest van de wereld. Dus, ja, dat is lastig hoor. China, kijk, Rusland sancties opleggen, daar heb je natuurlijk wel olie en gas waar je wat mee kan verliezen. Mm-hmm. Maar op zich valt dat nog wel mee. Maar China, daar komt gewoon de helft van je shit gewoon vandaan. Dus. Met de nadruk op shit, hè? Dan vergeten ze inderdaad. En normale producten die gewoon door eerst in Nederland werden gemaakt en nu in China wordt gemaakt door Nederlandse bedrijven daar. Mm. Ja, iPhone en zo. Ik wilde nog zeggen, vergeet ook niet dat die sancties die opgelegd worden alleen maar plaatsvinden in dollars. Hè? Als de China met Saudi-Arabië olie gaat kopen met renminbi, dan is er niemand die dat interessant hoeft te zien. Want die dollars, die worden... wel geregistreerd en bijgehouden door... Maar die renminbi's... Daar weet verder niemand wat daarmee gebeurt en hoe die bewegen. Maar het voelt ook wel een beetje meer alsof China, zeg maar... los van dat ze eerst hebben ze natuurlijk van alles geproduceerd... en een grote afzetmarkt gecreëerd voor zichzelf. En vervolgens zijn ze ook al begonnen om allerlei klantgegevens te verzamelen. Via Alibaba bijvoorbeeld, dat was ook... letterlijk de reden om veel dingen zo goedkoop te maken, zodat hij een heel groot gegevensbestand voor klanten zou kunnen opbouwen. Ja, en dan kun je natuurlijk ook statistiek erop loslaten om te kijken wat voor strategie je moet volgen in de verkoop. Ja. Dus China is steeds een beetje verder bezig om zijn best grote positie in de wereldeconomie in te nemen. Ja. Nou, daarom heb ik nooit wat gekocht bij Wish of bij Alibaba. Ik zit ook niet op TikTok. Mm-hmm. Ik woonde op een gegeven moment met iemand die kocht elke dag iets. Ik zal er verder niks over zeggen. Maar. Zij, waarom koop je er nou geen bitcoins van? Maar want ik leef nou en ik wil iets leuks. Ik zeg, wat is hier nou leuk aan, man? Zo'n een of ander knijpertje en dan is het weer stuk. Ja. Toen kostte bitcoin €700. Of al die memes dat mensen die komen uit de lockdown, dan lopen ze erbij alsof ze uit Vikings komen, weet je wel. Mm. Dat is allemaal kleding bij Wish gekocht. Ja. Hey, maar wat zag ik nou staan over Willem Engel? Ja, Willem Engel is het volgende bericht vers van de pers, na vanmorgen gebeurd. Ja. Dus zijn aangehouden, dit hangt hem allemaal boven het hoofd. Wegens opruiing, toch? Ja, wegens opruiing. Ja, er waren allemaal aanklachten. Volgens mij had het te maken met die petitie. Dat ze hem,
opgepakt wilde hebben. En... Oh. Ja, mensen nee, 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 van je corona gerelateerde berichten. Ja, ja, maar dat was aan de, ze hebben dan allemaal, mensen hebben toen allemaal aangifte gedaan vanwege tweets van hem. Ja, ja, 22.000 mensen hebben die aangifte ingediend. Ja, ja. Wel, tegen de jongen die dus ging zeggen van we weten waar alle ongevaccineerden wonen, want we hebben een postcode. Daar zijn meer dan 50.000 aangiftes tegen. Ja, ja, zeker. En dat is allemaal niet opruiend. Dus het is gewoon een dubbele standaard. Ja, er zit ook iets raars in. Ik weet namelijk niet of hij dat in de Tweede Kamer heeft gezegd. Denk eigenlijk wel, als ik me goed herinner. En dingen die je daar zegt, die zijn in principe niet onderhevig aan het strafrecht. Ja, ik weet, maar volgens mij was het tijdens een persconferentie. Want toen kreeg hij de vraag van, hoe wilt u die mensen nog gaan overtuigen? En toen zei hij, nou ja, we weten precies waar iedereen woont, want... hebben alle postcodes. Ja. Bijzonder twijfelachtig inderdaad. Ja, het is... En vervolgens wordt hij ook gewoon doorgeschoven naar volkshuisvestingen. Toen maakte hij die opmerking van deur tot deur, van arm tot arm of zoiets. Dat was in diezelfde toespraak. Oh, oh, oh. Ja. En letterlijk kunnen ze niet weten waar je woont. Ze weten alleen van mensen bij een bepaalde GGD die zich hebben laten inenten. En dan weten ze ook, die komen uit dat postcodegebied. En dan weten ze hoeveel er wel en niet... zich hebben laten vaccineren uit een bepaalde regio, zeg maar. Ze weten niet letterlijk wie zich wel en niet heeft laten vaccineren. Dus ja. Zelfs de GGD weet het niet, want we hebben al eerder bericht gehad dat ze al die gegevens zoek waren. Oh. Ja. Ja, goed. Ja, laten we hopen dat hij vrijkomt. Ja, wat is de verwachting? Ja, hij heeft over 2 weken een zaak, hè, toch? Ja. Dus die zit in voorarrest tot zijn zaak aandient. En die zaak van Dan, die gaat er dus over dat hij ook weer opruiend bezig zou zijn geweest bij een of andere demonstratie. Ah. Ja, ja, dat is tegen hem persoonlijk. Het is als je dingen zegt die van tegen de algemeen geldende mening ingaan, dan gebeurt dat wel eens meer. Ja, en dat is wel echt een ik vind het wel echt slecht. In de zin van dat ja, het wordt dan ook gedaan om de democratie te verdedigen. Nou, de democratie is sowieso al rot doordat je stemvee geld mag geven. En doordat bijvoorbeeld de media ook zwaar gemanipuleerd wordt door degene die die media betaalt, namelijk de overheid. Dus die democratie is al rot. En dan om daarvan, als hij dan een soort van... opruiingsuitspraak doet om daar dan op die manier achteraan te gaan. Ja, ik vind dat echt heel erg vuil en schimmig. En, maar wat denk je dan van die Huig Plug? Ik krijg er een ruim gevoel van, laat ik het zo zeggen. Wat denk je van die Huig Plug die een tweet plaatst, de persconferentie gaat niet door. Ken je dat verhaal? Ja, ja, die zit ook nog steeds vast overigens. Die zit weer vast. Die is tussendoor. Ja, die was weer te dicht in de buurt van Rutte gekomen. Bij Binnenhof. Ja. Dus ja, zo kunnen ze die mensen gewoon eeuwig het leven zuur maken. En zo kun je ook oppositie gewoon het leven zuur maken. Als ze niet naar Lieberland verhuizen, wel, hè? Ja. Ja, maar dan maak je de Kroaten weer het leven zuur. Ja, tot er op een gegeven moment genoeg mensen je steunen. En dan ben je vrij, joehoe. Mm. Maar ja, dat schijnt nooit te gebeuren. Want mensen willen helemaal niet vrij zijn ook. Hè? Dat is laatst duidelijk geworden. Ze zijn vandaag allemaal weer naar de stembus gegaan. Dus ze willen allemaal onderdrukt worden. Dat is eigenlijk, ja, ze willen graag er is nog een reden om naar de stembus te gaan. Want ik heb het vandaag ook gedaan. Je zelf op? Nee, ik kan natuurlijk niet op mezelf stemmen. Ik deed niet mee, maar dat deed ik eerder wel eens. Maar gewoon als damage control. Dus je ziet heel veel partijen ertussen zitten die echt nog veel extremer je benadelen dan andere partijen. Dus ik word dan liefst zo min mogelijk benadeeld. Daar wil ik dan best even een fietstochtje aan wagen om te zorgen dat ik dat er niet zo belachelijk veel geld wordt uitgegeven. En, Rick, stemmen doe je met je portemonnee, Rick. Maar dat doe ik ook. Ja, zo heurt dat. Belasting vrijwillig maken. Ja. Precies, ja. Trouwens, Rick, zou jij nog misschien tussendoor, ik weet niet of er nu is het nog een beetje vroeg, hè? Maar zou je misschien ook nog wat een update kunnen geven van hoe het aan toe is gegaan met de gemeenteraadsverkiezingen, als de eerste uitslagen komen?
Ja, dat wil ik wel doen. Ik zit er met smart te wachten op de exit polls van Ipsos. Die komen om 9 uur. Ah, oké, okay, mooi. Je bent altijd de eerste. Nou, en dan vervolgens krijg je dat soort kleine gemeenten als Schiermonnikoog en Roosendaal en zo. Ik heb ook niet voor niets hier achter mij Herman de Scherman. Die deed altijd heel mooi al die gemeenten op een rijtje. En die hield het tot midden in de nacht vol. Want dat blijft altijd doorlopen, dat soort dingen. Ga ik ook niet volhouden. Ik ga om 1 uur of 11. Ja, 11 uur stopt er ook door. Mee. Ja, ik heb ook een baan, hoor. Ja, precies, ja. Dat vind ik heel erg leuk om te doen. Dus ik ga ik vast in de gaten houden. Ja. Ik zou ook nog mijn stembiljet gaan verscheuren. Maar die heb ik er vergeten te pakken. Die moet ik nog even pakken. Ik dacht toch dat er in Amersfoort wel een soort van libertarisch-achtige partij meedeed. Ja, maar het maakt niet uit. Ik stem gewoon helemaal niet. Ik geloof er ook niet meer in. Dus maar kijk, maar mijn reden is van, kijk, als je als stel de LP zou de helft van de stemmen, of meer 51% van de stemmen hebben, en ook eerst 51% van de Eerste Kamer, dan nog kunnen ze weinig betekenen, want als het regeerakkoord gemaakt moet worden, komt er gewoon een paar hoge ambtenaren bij zitten en die vertellen wat er moet gebeuren. Als je dan in een torentje zit, dan komen al de multinationals, grote bedrijven langs om te vertellen wat er moet gebeuren. En dan heb je natuurlijk ook een mannetje van de EU die jou gaat vertellen wat er moet gebeuren. En dan komt er ook nog een rechtszaak van Urgenda die jou moet gaan vertellen wat er moet gebeuren. Ja, er mogen allerlei mensen dat ze dat willen gaan vertellen, maar die gaan er uiteindelijk niet over. Nee, maar ik denk niet dat je ver komt. Sowieso die hoge ambtenaren hebben eigenlijk meer te zeggen over de regeerakkoord dan de partijen zelf. Ja, kijk, met die redenering zou ik dan ook kunnen denken van, hé, hey, dan kom ik 's ochtends maar mijn bed niet meer uit, want zoveel verdien ik nou ook niet meer mijn baan. Ja, dat kan, ja, maar ik werk eigenlijk ook meer omdat het niks doen, gewoon dat is saai, dus ja. Nou, maar dat is misschien ook wel een reden om voor de LP mee te doen, toch? Ja, dat doe ik ook eigenlijk meer voor de gezelligheid en voor de borrels. Mm. Maar ik heb hier mijn stembiljet, mevrouw Dior, die zit te luisteren, klaarblijkelijk, of ik geen foute dingen zeg. We verbranden hem even live. Nee, ik ga hem hier niet verbranden, ik heb een brandalarm. Oh, oké. Okay. Dus, Eet hem op. Ik ga hem zo meteen doen, ik hou het nog even spannend. Maar dan ben je toch weer beperkt door de staat, dat je niet eens in de fik kan steken. Een beetje verplichte brandmelder. Nee, die is niet van de staat. Dat is gewoon van de flat. Ja, maar je moet er wel hangen van de overheidswegen. Anders zijn ze aansprakelijk. Ja, ik denk het, ja. Nee, dat weet ik wel zeker. Ik denk dat hij er anders ook wel gehangen had. Anders had ik hem zelf al opgehangen. Ik mocht niet in mijn huis gaan wonen. Mm-hmm. Als die rookmelder niet hing. De speciale controleur voor langs geweest. Ook al heb ik een volledig elektrisch huis, hè. Ja, iemand die zegt, dat is Flying Hank, die zegt niet verbranden. Gewoon bewaren als bewijs dat je niet gestemd hebt. Ja, zo kan je het ook zien inderdaad. Ja. Nou ja, ik, nu staat dat op de stream, dat is ook een bewijs. Dus ik doe alvast de eerste scheur, dus dit, hoppa. Ik zie helemaal niet wat erop staat, hè. Het is gewoon volstrekt wit als ik het nu zie. Oh, oké, ja. Nou, het staat een logootje van de gemeente op. Ja, dat kan je nou wel zeggen. Doe niet zo wetenschappelijk... Alsjeblieft. Ja, ik heb hier de helft. Kun je dat lezen? Oh, fuck. Nee, ik kan nu helemaal niks lezen. Dat is zwaar overbelicht. Uit. Ah. Oh, wacht even. Jullie kijken natuurlijk via de andere camera. Dan moet ik bij die andere camera houden. Wacht even. Dus de camera. Ik zat er voor de camera van de stream te doen. Maar hier. Zie je het nou? Ja, ik zie We zijn ook live op cupid.tv. En dan wordt het groen. Oké. Okay. Ik zie wel een stempas en ik ga ervan uit dat die van jou is. Ja. Ja, even de notariële controle, hè? Ja, ik heb hem in ieder geval. Dan doe ik er nog even de andere helft zo. Hoppa. Ah, jezus. Maar dan heb je toch moeite ervoor gedaan. Hebben ze toch weer wat laten doen? Ja. Straks nog een blessure door de stempas. Ja, jezus. Hij wordt steeds dikker. Weet je nog vroeger dat in de jaren 80 dat je van die mannen hadden die telefoonboeken doorscheurden? Dat doet me een beetje denken. Dat begint dan ook inderdaad op te lijken. Maar goed, ik heb hem inderdaad live op de stream verscheurd. Hoppakee. En die gaat zo meteen uit oud papier. Ja. Goed, ja. Ik even ter ere van Willem Engel. Want die heeft trouwens volgens mij op Forum gestemd, had ik begrepen. Hij had wel gestemd in ieder geval. Ja. Want hij kwam van het stemmen toen hij werd gearresteerd. Ja.
Ja, dat snap ik dan ook weer niet. Hè? Hoe kun je nou toch blijven stemmen terwijl je ziet dat het zo fout is? Hè? Damage control, ik zeg het je. Ja, sommige mensen. Er zijn gewoon nog foutere partijen. Hey, ja, maar wat ook gewoon fout is, is dat mensen gaan stemmen. Niks. Ja. Als mensen gaan stemmen en dus gewoon met de stembus gewoon tegen bezig zijn, dat je ze dan gaat arresteren. Hoeveel aantoonbaar wil je nog maken dat we in een politiestaat leven? Mm-hmm. Dat is toch gewoon van de pot gerucht. Ja. Maar Mannix is erbij gekomen. Ik zal hem even zichtbaar maken in de uitzending. Ja, want we zouden nou nog gaan hebben over de Free State. Free Commune heet het, hè? Free Community. Een soort Free State-achtig gebeuren. Mannix, je bent wel, als het goed is, al te horen, denk ik. Ja, even kijken. Ben ik te horen, ja of nee? Ja, je bent te horen. Ik maak je nog even zichtbaar voor de rest van de mensheid. Leuk dat je er bent. Ja, leuk om ook weer in de studio te zijn, hè? De greenscreen werkt goed in ieder geval, zie ik. Daar hebben we het nog mooi geregeld de vorige keer. Praat maar gewoon door, hoor. Ik moet even vragen hoe het ermee gaat, maar niks met het project. Ja, dat gaat goed. We gaan binnenkort weer met z'n allen weg. Tenminste, met z'n allen. Er gaan meerdere deelnemers gaan op expeditie gaan kijken in Galicië. Want iedereen moet natuurlijk voor zichzelf bepalen of het wat is voor hem. Maar we gaan gewoon door. Het enthousiasme is er. En weinig mensen zijn zo naïef om te denken dat nu het corona-verhaal even voorbij is, dat het voorbij blijft. Er komt wel weer wat nieuws. Of corona komt weer terug in oktober met de zoveelste variant. Dat was overigens natuurlijk niet de enige reden om daar naartoe te gaan. Maar gewoon het idee om een prijsstaat te stichten. Hè? Zoals Yoshi in Liberland. Dat leeft bij veel mensen. Ja, ze zouden gewoon mee kunnen doen, hoor. Met Liberland? Ja. Ja, dan moeten we toch eerst een beetje ervaring opdoen in Oekraïne. Met vuurwapens en dergelijke. Een beetje oorlogservaring. Nee, dan gaan we naar Liberland en dan kunnen we daar... Dat is niet mijn intentie in ieder geval, maar niks. Ik weet niet wat voor community jij wil oprichten, maar dat is niet helemaal hoe ik erin sta. Nee, als genoeg mensen inzien dat de overheid het probleem is, dan maken we gewoon van heel de wereld Liberland als het aan mij ligt. En daar hoeft geen schot voor te vallen. Marix, misschien kun je ietsje verder van de camera af zitten, want nu zien we eigenlijk alleen je hoofd. Aha. Dat is ook leuk als je even je schouders erbij hebt, anders zit het er... Ja, en ik krijg ook rugpijn zo. Kun je mij niet een beetje heen en weer schuiven? Want eigenlijk zit ik zo, Johan. Kijk. Maar ik ben een beetje... En dan zit ik zo voor Marnix, zie je? Dus ik ben een beetje opzij gaan zitten. Oké, ik zal jou even opzij zetten. Yoshi, hartstikke idee. Daar hebben we Yoshi. En dan gaan we jou even voor de cactus zetten. Ja, voor de cactus. Oké, goed zo. De cactus is dan jouw microfoon. Hoppakee. Ik zal mezelf ook kleiner maken, anders ben ik zo, is iedereen zo klein. Goed, ja. Even kijken, want is dit in Spanje, hè? Was je bezig? Ja, Galicië. Ja. Ja, vertel, want jij gaat, jullie gaan met z'n allen volgende week. Nee, begin april was het, sorry. Hè? Tweede week van april gaan jullie met z'n allen naar... daar naartoe om te kijken. Ja, er gaan verschillende groepen, want de meeste mensen gaan met een auto. Gaan er ook een paar op de motor. Maar niet iedereen gaat precies tegelijkertijd reizen. Dus wie er plekken vrij heeft in de auto, die neemt mensen mee als ze kunnen. Vorige keer hebben we een stuk of 10 dorpjes gevonden, waarvan enkele kandidaten kunnen zijn. En er zijn er nog meer. Er zijn ook nog wat dorpjes op een lijst die ik heb, die we nog niet verkend hebben, mogelijk zouden kunnen werken. Mm-hmm. Dan gaat iedereen gaat het voor zichzelf bekijken. Ja. Ik moet even zeggen, de vaste luisteraar die weet natuurlijk waar we het nu over hebben, maar...
Het kan zijn dat er nu mensen voor het eerst luisteren. Dus misschien een idee om even nog uit te leggen wat het doel is van het project. Ja, het doel is vrijheid vergroten door een gemeenschap te stichten in een gebied dat weliswaar niet ongeclaimd is, maar verlaten is. Mm-hmm. In Spanje zijn er regio's waar er hele dorpen verlaten zijn. Mm. Die gaan nu met z'n allen claimen, zeg maar, of kopen misschien. Of als er geen. Maar soms zijn er gewoon de voorouders of de eigenaar, die zijn gewoon spoorloos. Hè? Die zijn allemaal vertrokken ooit. In de tijd van Franco. En dat staat al jaren geleden, weet je wel. Ja, soms gaan we dan die dorpen en zijn al 5 jaar leeg. Daar zijn de eigenaar niet meer wat achterhalen. Maar we hopen natuurlijk dat er niet gewoon enkele huizen die de eigenaar wel te halen zijn. Zodat je er wat kan kopen en dan legaal voet aan de grond krijgt. Mm-hmm. Trouwens niet meteen illegaal om huizen in gebruik te gaan nemen die waarvan de eigenaar niet bekend is. Maar in Spanje... Je doet wel een beetje onderzoek natuurlijk. Je wil wel een beetje zo goed mogelijk doen. Hè? Dat je niemand voor het zere bent, dat er niet opeens een Juan voor de deur staat. Wacht, oh ja. Ja, precies. Je wil niet dat er iemand komt van, hé, maar dat is het huis van mijn opa. Je gaat zodra er één dorp tussenuit springt. Nou, dat is mijn zin is al het geval bij één dorp, maar laat ieder deelnemer dat eens goed zelf bekijken. Mm. En als er dan meerdere deelnemers het daarmee eens zijn, dan gaan we dat dorp verder verkennen. Mm. En kijken hoeveel huizen we de eigenaar van kunnen achterhalen. Ik heb in die verkenning correspondentie gevonden in die huizen. Soms zie je nog een oude elektriciteitsaansluiting zitten. Er staat een nummer op of een naam op. En daar kan je dan van achterhalen wie dat moet zijn geweest. Er zijn natuurlijk altijd, ook al is een dorp geheel verlaten, in het naburige dorp wonen daar mensen die ook wel weten wie er voorheen gewoond hebben in welk huis. Dus dat is een kwestie van goed onderzoek doen. Dat is geen obstakel. Ja, het is een mooie regio in ieder geval, dus ik hoop dat het uiteindelijk tot wat leidt. Ja, je kunt ons volgen op freecommune.org. We hebben nu ook een YouTube kanaal begonnen. Dat heet Galicia Unzipped. Mm-hmm. En daar staat nu een promofilm op. Mm-hmm. Het is de bedoeling dat hoe meer materiaal, hoe meer we naar een reis en uiteindelijk een dorp selecteren, dat hele traject op YouTube ook komt. Misschien ook op Rumble en dergelijke. Het was de bedoeling inderdaad dat ik dat filmpje zou vertonen, maar er is wat technisch misgegaan. Ik heb een normaal software waarmee ik dit op afstand bestuur. En ik kan dit alleen op afstand besturen, dit filmpje. En ik kan niks aanklikken om hem te starten hier, dus dat is het probleem. Dus ik kan hem helaas op dit moment niet vertonen. Maar ik zal de link gewoon bij de beschrijving van de video doen als ik hem als ik alles upload en zo. Dus dan kunnen mensen het filmpje bekijken. Dus, inmiddels is de eerste exit poll trouwens binnen van Nieuwegein. Ja, vertel. Daar zijn GroenLinks en VVD op een gedeelde eerste plek met allebei 6 zetels. Toch een soort Stockholm-syndroom. Ja, het is interessant, hè? En dan PvdA en D66, allebei 4. En lokale partijen VSP, Lokale Vernieuwing en CDA hebben allemaal 3. Mm-mm. Dus het wordt een soort van groen-liberale raad waarschijnlijk. Ja. Ik verwacht zelf ook dat het de mensen massaal voor hun onderdrukkers gaan kiezen. Dus, Nou, dat is interessant dat je daarover hebt. Dat, dit hoorde ik vandaag ook weer geloof ik ergens in de media. Dat mensen juist in tijden van crisis, dat ze dan voor veilige in hun beleving veilige opties gaan stellen. Dus dingen die al bij hun bekend zijn. Dus dan gaan ze gewoon op de traditionele partijen stemmen, zeg maar. Niet te spannend. Ja, goed. Ja,
Maar ja, Marnix, als mensen zoiets hebben van, wauw, die nu luisteren, zoiets hebben van, wauw, dit is tof. Ik wil ook mee. Je had natuurlijk de website freecommune.org. Ik zal trouwens de link ook in de beschrijving gooien. Maar is er nog plek bijvoorbeeld als iemand mee wil rijden die dit hoort? Voor zover ik weet is er plek nog wel. Ja, één of twee plekjes. Iedereen kan natuurlijk ook zelf besluiten met de auto te gaan. Dat kan ook uiteraard. Ja. En jullie doen, die hadden geloof ik met elkaar een huis gehuurd in Spanje. Dat moeten we nog doen. Oké. Ja, uitvalsbasis waarvan ja, iedereen wel een beetje gebruik kan maken, denk ik. Die data lopen niet helemaal gelijk, we zullen niet allemaal tegelijk zijn. Maar het is wel handig. Ja. Maar in ieder geval als mensen dit horen, dan kunnen ze er gewoon nog bij komen, zeg maar. Ja, ja dan moeten ze even naar freecommune.org gaan en aanschrijven, een contactformulier. Ja. Maar het doel was dus ook als je dan zo'n dorpje gevonden hebt, je hebt al een paar op het oog, heb ik begrepen. Mm-hmm. Dan wil je er eentje uitkiezen en dat ga je dan verbouwen, renoveren en dan met z'n allen erin wonen, zeg maar, in dat dorp. Ja. Voor de Nederlandse gemeenschap. Maar ik weet niet of we hebben het er eerder over gehad. Hè? Ik weet niet of je dat net nog genoemd hebt. Dat de mensen die daar al wonen of nog wonen, dat die eigenlijk gewoon dat van harte welkom heten. Vaak wel, denk ik, ja. Ja, dat benoemde je toen wel. Juist omdat de hele boel daar zo leeg staat. Mm-hmm. Ja. Ja, dat is, ze willen echt nieuw bloed. En eigen kinderen en kleinkinderen zijn allemaal weggetrokken en komen duidelijk niet terug. Dus ja, de hele gemeenschap is het sterven letterlijk uit. En ja, uitzonderingen daar gelaten. De meeste mensen zien hun dorp of hun gemeenschap liever niet uitsterven. Nee, maar dat is op zich wel fijn, toch? Dat je niet je soort van hoeft in te vechten of zo. Nee, ja, dat klopt. Ja, ik heb wel eens andere landen meegemaakt waar het anders ligt. Mm-hmm. Ja. Sorry, ja. Dus ik had mijn microfoon aan laten staan, zag ik. Oh, we hebben niks gehoord, hoor. Oh. Had je zo'n wind gelaten of zo? Nee, ik was mijn bordje eten, was ik even aan het opscheppen met een beetje... Dus ik dacht, misschien hebben jullie het gehoord, maar... Nee, we zijn wel benieuwd of lekkers jij nu weer gaat koken. Ja, je weet het, hè, Johan. Ik heb geen tijd om te koken als ik stream met jullie, dus dan doe ik een blikje mais en een blikje bonen en een blikje tonijn. Oké. Ik heb een mooie zin van Del, van Faustino. Dat is een, Dit voor de echte moet nog een keer die spin-off komen koken met Yoshi en dan doe jij de wijn erbij, Johan. Ja, ja. De vorige keer had ik wel echt lekker wat gemaakt. Ik weet niet meer wat het was. En dan ook vooral de wijn opdrinken, vermoed ik. Ja, dat ga ik ook doen. Dit is een lekkere Sim van Del. Het is een beetje jouw braakhekkenstijl, hè? Het is een beetje weinig... Of er is weinig koken met Josiaan, hoor. Want dat is drie blikken open trekken en... Maar goed, even over dat project in Brazilië. Galicië. Ja, dat bedoel ik. Het ziet er wel interessant uit. Ook leuke filmpjes, lekkere muziek staat eronder. En stel je nou voor dat ik gewoon een saaie kantoorlul ben die gewoon eigenlijk alleen maar kantoor zit, eigenlijk gewoon niks kan, niet kan klussen, maar wel gewoon een aannemer kan bellen om even een huisje neer te zetten. Past dat? En ook gezellig meedoet met met de heersende principes in die gemeenschap. Is dat iets wat daar ook bij zou passen? Jazeker. Ja, dat is... motivatie is het belangrijkste. Motivatie in wat je zegt, dat je er qua denkbeelden bij past. Want er zijn leden die zijn jong en kunnen werken en hebben niet zoveel middelen. Die zouden graag willen werken voor mensen die wel middelen hebben, maar niet willen werken. En er is natuurlijk ook altijd de mogelijkheid om daar lokaal een aannemer te zoeken. Het is absoluut niet noodzakelijk dat je zelf handig bent. Oké. Zou je het kunnen vergelijken met een ruigeoordachtige community? En dat zijn wel mensen die zichzelf een beetje overraten. Maar zou je daarmee kunnen vergelijken? Ruigeoord, dat ken ik niet. Het is een beetje zelfbouw vooral veel, toch? En een beetje links-anarchistische hoek, als ik me niet vergis.
Ja, wel heel leuk. En dan linksanarchistisch vaak inderdaad. En, maar dat probeert ook een zelfbedrijvende community te hebben. Alleen ja, die zijn de afgelopen jaren ook flink ingekort door de gemeente Amsterdam. Mm-hmm. Dus die kunnen daar gewoon steeds minder. Maar, elke keer als mensen dat tegen mij zeggen, ruig oor, dan denk ik aan de Efteling. Maar ja, dat zal wel aan mij liggen. Ja. Het is wel heel leuk daar hoor. Gewoon lekkere creatieve mensen. Ik word daar wel vrolijk van, ook van die hippie vrouwen van 50, die, 55, die ook gewoon echt van die geld verdienen met bizarre dingen op het gebied van zweverige dingen. Ja, het is niet allemaal dus echt gechargeerd, Lucas. Maar goed, als het zoiets zou zijn, dan is het ook wel grappig. Ook al zou het maar een deel daarvan zijn. Het maakt volgens mij nog geen reet uit hoe of wat je bent in zo'n community. Als je maar gewoon de principes van het dorp onderschrijft, die naar elkaar toe gelden. Ja, dat is... Kijk, er zijn raakvlakken waar dat links-anarchistische duidelijk raakvlak heeft met anarcho-kapitalisme. Het zit in de naam. Maar waar het verschilt is dat vaak in dat soort gemeenschappen dat men dingen eist van andere leden. En als je echte vrijheid wilt handhaven, dan kunnen leden geen aanspraak maken op elkaars geld of tijd. Tenzij je contracten met elkaar aangaat. Hè. Als jij zegt van ik blijf liever werken op kantoor en iemand van de gemeenschap gaat jouw huis bouwen, ja, dan is er een contract en moet de een de ander betalen. Maar het is niet zo dat we als gemeenschap collectivistische beslissingen gaan nemen. Dat zal niet gebeuren. Tenminste, dat kan niet gebeuren in die zin dat je niet dan de leden die ergens niet aan mee willen doen kunt dwingen. Er zullen wel af en toe een beslissing samen moeten worden genomen. Het verschil is ook wel een beetje, geloof ik toch, dat er al wel wat gebouwen staan, of niet? Ja, dat zag er niet best uit wat ik net zag op YouTube gebouw. Maar waarschijnlijk staat er dan wel al een fundering. Hè? Wat ik een beetje van Ruigoord meen te weten is dat het gewoon havengebied was, wat niet gebruikt is. Het was een dorp. Ah, oké. Okay. Ja. En dat zou worden opgepakt door de Ja, precies, maar met een paar gebouwen, maar daaromheen vooral heel veel staakcaravans, als ik het beeld een beetje helder voor ogen. Die zijn er wel bijgezet, ja. Maar wel hele schattige caravans. En dat kan natuurlijk ook. Je kan gewoon een enorme tabbers kopen en daar gewoon neerplanten en dan ben je ook klaar. Ja, dat is ook een optie voor sommige mensen die zeggen van ja, ik ben niet zo handig of ik wil niet verbouwen. Dan stabiliseer je de muren van zo'n ruïne. En dan zet je ertussen een caravan of een chalet of zo. En dan zit je ook best goed. In ieder geval de meeste deel van het jaar. Misschien in de winter dat het een beetje koud is. Maar... Ja, cool. Ik vind het een mooi aantrekkelijk idee. En niet zo extremist, niet zo onhaalbaar als Lieberland. Ja, dat mag je vinden. Ja. Kijk, ik weet wel zeker dat je daar een huis neer kan zetten. Dat zal niet zo moeilijk wezen uiteindelijk. Als je die ene fundering niet koopt, dan koop je wel een stuk grond van de buren. Ja. En als je in de afgelegenheid gaat zitten, ja, dan kun je eigenlijk alles doen, toch? Mm-hmm. Als er maar internet is en stroom en water. Ja, maar ik herinner me altijd nog die vraag van mijn broer. Hij is misschien wel bekend als een SP'er. Die vraagt altijd van, ja, maar waar wordt libertarisme dan in de praktijk gebracht? Die kent helemaal niet, zeg maar, gemeenten of provincies of staten of waar dan ook, waar libertarisme überhaupt de boventoon voert. Ja, in Amerika heb je wel dorpen waar dat is, maar die zijn ook niet rijk bezaaid of zo. Nee, maar dan zou dit dus een mooi voorbeeld binnen Europa kunnen worden. Ja. Van de hele wereld. We gaan heel de wereld bevrijden. Dat bedoel ik. Ja. Liechtenstein? 1 e-gulden at a time. Liechtenstein, een land zonder leger. Ja, vind ik ook heel erg mooi. Ik zou er wel graag willen wonen. Kost je ongeveer 303 ton of zo? Ja, maar als je gewoon werkt daar, je hebt ook bedrijven zitten. Ja, maar Nederlandse huizen zijn tegenwoordig nog duurder dan 3 ton. Nou, ik ken via iemand die...
maar 3 ton voor het paspoort. Ja, die is geëmigreerd uit Zwitserland, of gevlucht. Belastingvluchteling uit Zwitserland. Ja, Peter had dat verteld. Nou, dat kost hem 3 ton om daar in Liechtenstein te gaan wonen. Maar voor het huis of überhaupt, die moet je inkopen? Ja, met zijn bedrijf daar naartoe te gaan, dat was het, geloof ik. Ja, ja. Ja. Ja, het is me nog steeds niet helemaal helder, maar het... Het is wel een behoorlijke belastingdruk geweest zijn die hij dan ontweken heeft. Ja, het had te maken, hij zat in een deelstaat en er zijn meer mensen die daar gedupeerd waren. Die hadden een andere berekening gedaan van het bezit van een bedrijf en zo. En daardoor kreeg je een enorme hoge belastingaanslag. En dan moet je even Peter vragen hoe dat exact zit hoor. Er zijn een aantal bedrijven waar daar de dupe van die zijn toen weggegaan. Ja. Dat ruige oord wat ik net benoemde, dat is trouwens Ravelijn. Ja, dat had je in je hoofd. Ja. Zwolle is ook binnen de exit poll. Oké. Daar komen ChristenUnie en GroenLinks beide op 7 zetels. Zijn ze omhoog of omlaag gegaan? Daar moet ik even kijken. Denk gewoon gelijk. Nee, in 2018 was het hetzelfde en ChristenUnie had toen iets meer. Ja. Okay, Zwolle is traditioneel altijd redelijk christelijk, dus het is niet verbazingwekkend dat ChristenUnie het daar goed doet. SGP, die staat aan de tweede of zo. Ja, Zwolle SGP staat er niet tussen. Oh, oké. Okay. Hè? Maar dat kan zijn doordat die SGP'ers gewoon niet wilden meewerken aan de exit poll. Oh, oké. Dat weet ik niet, maar dat kan. Maar de SGP die doet altijd wel goed in Zwarte Waterland en zo. Dat is rond Genemuiden en dat soort dingen. Is, Zwartsluis. Ook of niet? Wat zei je? Amersfoort ook, Johan, SGP. Ja. Ja, het is inderdaad een beetje Bijbelbelt hier, ja. Katwijk hier ook. Ja. Ook goed. En Zeeland altijd, hè, traditioneel. Ja. Maar we gaan ondertussen nog wel door met de berichten. Ja, hebben we. Jij mag erbij blijven, Mannix, als je wil. En de opkomst is onder de 50%, zeg ik. Daar baal ik van. Ik kon je niet horen, Mannix, wat zei je? Nee, ik zei wat. Ik zei de opkomst is lager dan 50%, maar daar baal ik wel van. Amsterdam was het 34, inderdaad. Oké, dat is positief. Vind ik goed. Ja, ik had juist willen zeggen, want ik ben nog een verhaal aan het schrijven voor de 8-jarige verjaardag van de e-guld over 3 dagen. Mm-hmm. Want mijn slogan is altijd, stemmen doe je met je portemonnee. Maar nou vind ik het wel jammer dat niet meer dan de helft van de mensen gestemd heeft. Want? Ja. Nou, omdat ik dan kan zeggen, kijk, we wonen in een Nederland waar iedereen dit dus zijn voorkeur heeft. Want die zijn allemaal gaan stemmen. En als je je stem afgeeft aan iemand, dan betekent dat die jou kennelijk goed vertegenwoordigt. Maar nu stemmen heel weinig mensen. Dan ben je dat sluit dan toch juist heel goed aan bij die gedachte van EFL. Mensen die weten alleen nog niet dat het bestaat. Ja, precies. Maar ik had meer willen zeggen van kijk, de mensen zijn er nog niet klaar voor. En daarom is het ook niks. Maar de mensen nu blijkt zijn dat ze er wel klaar voor zijn. Ja, nou, dan is dit dus het moment. Hè. Dan mag je je gaan bewijzen. Ja, ik denk het ook. Maar ik vroeg nog een Mannix vraag, maar ik kon je net niet horen. Maar je kan er nog bij blijven als je wil. Ik zag alleen je mond bewegen, maar... Ik blijf nog even bij, ja. Prima, gezellig. Neem een biertje, zou ik zeggen. Mooi, dan ga ik even pissen. Oké, dan gaan we verder met de berichten. Uit WOP-verzoeken, of uit WOP-documenten blijkt dat het Rijk massaal controle uitvoert op de media en de burgers. Nou, dat is weer een reden om naar Mannix project te gaan. Dat doen ze, en tegelijkertijd is het ook zo dat voor een heel groot deel... ze de mogelijkheid hebben om dat te doen. En ze laten er algoritmes op los. En als er dan wat interessants omhoog popt, dan gaan ze daar eens aandacht aan besteden. Ja, ik zag laatst op geen stel hierop inhaken dat hadden ze een kritisch artikel geschreven over het feit dat een aantal Russische staatszenders hier gecensureerd zijn. En dat er eindelijk iemand wakker was geworden bij de Raad van de Journalistiek, dat het misschien geen goed idee is om bepaalde zenders te censureren, zelfs al zou het allemaal propaganda zijn. Dat is in heel Europa hebben ze nu 2 Russische zenders gesloten. En ik had nog even gecontroleerd op mijn telefoon. Je kan er niet op komen.
De VPN. Ja, VPN moet je dan. Ja, maar het interessante is natuurlijk ook wel dat binnen Rusland waarschijnlijk ook de enige twee zenders zijn die überhaupt nog in de lucht zijn. Al die andere, er zijn heel veel zenders daar die zijn afgesloten. Mm-hmm. Recent nog die vrouw die een boete had gekregen omdat ze wat had gezegd op haar eigen kanaal. En binnenkort misschien nog omdat ze een protestbordje omhoog had gehouden bij het nieuws. Mm-hmm. Ik ben toch wel benieuwd hoe lang, wanneer ik een keer zo gereed word hier, dat ze mij met een arrestatieteam achter die webcam vandaan komen sleuren. Ja, volgens mij is het een beetje hetzelfde verhaal als dat Johan een keer aan een politieagent had gevraagd waarom de LP niet meer in de gaten gehouden werd. En toen zei de politie, meen ik, zoiets als van, jullie zeggen wel veel radicale dingen, maar jullie zijn doen over het algemeen braaf wat de bedoeling is. Ja, dat is iets anders. Ik zei van, ik was door, want ik heb toen vroeger als extern personeel bij de politie gewerkt. En toen vroeg ik van, ja, waarom kom ik elke keer door de screening heen? En toen, want ik zit bij de LP onder andere, ja, zei ze, ja, dat weten we, maar die zit alleen maar. Nou, wat hij letterlijk zei was, die zit allemaal braaf in een villa, iedere maand te klagen dat ze belasting moeten betalen, maar betalen netjes op tijd hun belasting, weet je wel. Mm-hmm. dat is wel waar, denk ik, dat gaat voor heel wat libertariërs op. En heeft het belang van actie aan, weet je wel, van die echte actie met een K geschreven wel. Dat doen libertariërs niet zo. Maar ik weet wel dat ze bijvoorbeeld, als er dan mensen in de gaten houden waar ze dan wel een probleem mee hebben. Als ik laatst zeg bij een radicaal links-anarchistische groep had gezeten, dan was het daadwerkelijk wel een probleem geweest. Dan was ik niet door de screening heen gekomen, zeg maar. Dus, maar kijk, de LP, dat zijn geen ordeverstorers of zo. Het zijn de laatste mensen die op straat met stenen gaan gooien, want straks vernielen we privébezit. Hè? Dat moeten we niet willen, weet je wel. Mm-hmm. Dus, het zijn eigenlijk hele nette mensen, alleen ze willen de samenleving anders ingericht hebben. Ja, precies. Er wordt nog in de chat gereageerd. Stilzwijgend, gesloten. Ik snap niet waarom. Oh, wacht, er komt weer wat bij. Stilzwijgend, gesloten. Ik snap niet waarom providers hun klanten niet. Wacht even hoor. Niet inlichten. Oké, ja. Even kijken hoor. Pirate Bay, Russia Today, Sputnik, wie volgt? KPN. Waarom moet anders heel Nederland op het KPN-netwerk? Ja, maar het KPN is eigenlijk het enige netwerk. Nee, dat is niet helemaal waar, hè? Vodafone heeft ook eigen netwerk. En ja? Tele 2 meen ik ook. Die heeft in Nee. Tele 2, dat is gewoon KPN eigenlijk. Nee, maar die mogen alleen Tele 2 logo op een factuur zetten. Nee, maar Tele 2, wat betreft internet, die hadden altijd in ieder geval hun eigen schakelkasten, zeg maar. Oh, okay. Ja, Versatel vroeger. Dat was overgenomen door Tele 2, maar je hebt ook T-Systems of T-Mobile die eigen glasvezelnetwerk heeft. Lokale boeren zoals Tint of zoiets. Ik weet niet hoe dat heet. Dat is in Drenthe ergens. Die hebben ook een paar glasvezelnetwerkjes. Oké, zeg maar waar de KPN niet wil graven, zeg maar. Nou, waar bewoners extra betalen om glasvezel te krijgen. Oké. Waar de NS ook niet komt, zo ongeveer. Ja, zoiets, ja. Waar de NS geen lijntje heeft. En dat is gewoon Saxeland, zullen we maar zeggen. Ten oosten van de IJssel. Ja. Ja. Maar Bruls. Oh ja, over mensen die boute uitspraken doen. En misschien kan hij nog vervolgd worden, want die heeft ook af en toe grove uitspraken gedaan. Hè? Bruls. Ja, dikzak uit Nijmegen. Nee, maar dit is ook al tijdens het hele corona gebeuren. Dat hij de hele tijd lang is het dan eigenlijk een hele brave burgemeester. Daar heb ik wel over gesproken met Paul, de voorzitter van de LP. Die woont zelf in Nijmegen. En normaal gesproken, als er niet zo gek veel aan de hand is in de samenleving, dan is het een hele vriendelijke man, weet je. Daar kun je prima mee praten, is altijd heel gezellig. Maar op een gegeven moment komt dan de nood aan de man en dan komt hij ineens met gestrekt been erin, weet je wel. Ja, slaan bij hem de stoppen door of zo. Ik weet het niet. Een soort paniekreactie misschien. Je denkt, en nu ga ik even laten zien dat ik de burger... Als de opgekropte woede komt dan naar boven, dan begint hij te brullen. Ja. Ja, dat is een... een bijzondere man. Maar hebben jullie überhaupt wel wat gemerkt van vluchtelingen? Want
Als ik Nederland uit zou moeten, dan hè, er is een oorlog, dan zou ik de auto pakken. Dat, ik denk dat het geldt voor de meeste mensen in Europa. En Oekraïne hebben ook de meeste mensen wel een auto. Nee, ja, dat was een probleem in Oekraïne. Sowieso hebben ze natuurlijk niet allemaal een auto, maar de brandstof was ook op heel veel plekken op. Is de reden dat die, hoe heet je nou, die, god, die Amerikaanse acteur, die was daar van een doku. Die zat in één keer ook zonder olie. Ja, ik weet niet meer wie. Sean Penn. Oh ja. Nee, maar er zijn juist heel veel mensen met de trein gekomen. Er is ook best wel beruchte foto van inmiddels. Waar mensen op een perron staan alsof ze worden afgevoerd naar Auschwitz. Er zijn echt gewoon duizenden en duizenden mensen op één perron. Dat er maar één trein in de zoveel tijd gaat. En die staat dan vervolgens 3 uur stil ergens. Omdat ze niet door mogen rijden. Nou, de laatste was dan een YouTube filmpje van iemand die daadwerkelijk in Kiev woont. En die had er gewoon gefilmd hoe wat er nou precies op de stations gaande was. Maar er worden heel vaak expres opstoppingen veroorzaakt. Zodat de pers mooie shots heeft. Dan gooien ze alle deuren, worden dan dichtgegooid. En dan is maar één deur open. En dan moet iedereen doorheen. Dus expres wordt het een beetje, dramatischer gemaakt. Ik geloof daar niet in dat dat voor de pers wordt gedaan om eerlijk te zijn. Nou ja, dat kon je letterlijk in zijn filmpjes zien. Dan zag je al die cameramensen opgesteld. Waar alle deuren van het station dicht waren gegooid. En dan was het laatste deurtje was open. Dus iedereen stond dan, kreeg zo'n bottleneck situatie. En dan stonden al die cameramensen stonden zo te fotograferen. Dat kon je letterlijk op dat filmpje zien. De reden daarvan is natuurlijk een beetje de vraag. Maar wat... Ja. Wat journalisten vaak wel doen natuurlijk, is daar gaan staan waar het gebeurt. Het is zo'n beroemd boek van Joris Luijendijk van, hoe heet het nou ook alweer? Volgens mij is het zijn net mensen. En dan zie je zo'n legertje fotografen om een paar van die Palestijnse rebellen heen staan die dan één brandbom gooien. Weet je, staan er 3 van die rebellen. En er staan dan 20 fotografen omheen. Dat is wel een beetje wat er gebeurt in journalistland. Een soort medialogica ook. Je moet een spannend verhaal vertellen, anders verkoopt het niet. Stond vandaag in Figaro. De Figaro die hadden onderzoek gedaan. En die zeiden dat 30% van de Oekraïnse vluchtelingen kwam helemaal niet uit Oekraïne. Maar kwam uit landen als Afghanistan en zelfs Congo. En allemaal Oekraïens paspoort. We komen uit Oekraïne. Oh, dan krijg je meteen vluchtelingenstatus. En dat gaat zuigen de werking. Door nog een vraag naar Jan Mark. Ja, die komt misschien. Maar dat is niet... hij heeft natuurlijk ook een privéleven. Dus misschien dat hij nog komt, zei hij. Maar Maar ik had ook nog, die we hebben wel vaker besproken, dat is een hele populaire YouTuber, dat is die, hoe heet die gast nou? Bolton Bankrupt. Benjamin Rich heet die. Die volgt ook, ja. Leuk. Ja, die was dus ook in Oekraïne toen de oorlog uitbrak. En in de veronderstelling van het gaat niet gebeuren, maar die denkt, hé, dan ben ik in Kiev en dan kan ik even lekker filmen. Terwijl iedereen bang is van een oorlog die er toch niet komt. En hij was niet de enige. Maar als je zijn filmpje zag, dan leek het gewoon alsof hij alleen op dat plein stond. En hij weet heel goed hoe hij met zijn eigen camera moet spelen. En er was wel een gast bij, die liep de hele tijd naast hem. En die heeft ook een YouTube kanaal, dus die, die ga ik ook even volgen. Johnny heette die. Ja. En als je die volgt, dan die was wat minder goed met zijn camera. Dan kon je gewoon alles zien wat er om hem heen gebeurde. En dan zag je dat het hele plein, op het moment dat die Benjamin Rich van Bolton Bankrupt aan het filmen was, stond het hele plein vol met allemaal YouTubers met van die selfie sticks. Allemaal van YouTubers die zichzelf aan het filmen waren. Terwijl ze met hetzelfde verhaal eigenlijk. Het was een heel legertje van YouTubers. En die hadden ook met z'n allen gewoon één hotel gehuurd, weet je wel, om de kosten met elkaar te delen. Dus dat was wel grappig. Ja. En die dag daarvoor was Benjamin naar de grens gegaan met Rusland. Ja. Zo keek hij ook en dan zag hij geen enkele tank of zo staan. Dus even, maar die grens is groter dan heel Nederland, joh. Bizar. Op dat plekje stond inderdaad geen Russische tank. Maar misschien 100 kilometer verderop wel, weet je wel. Ja. Ja. Dus maar goed. Ja, het is...
in ieder geval, die heeft toen de trein genomen. Maar ja, toen kon je ook al wel een beetje zien van, ja, dat is heel druk. Maar ze moeten met z'n allen door één deurtje heen, weet je wel. Er worden allemaal bottlenecks gecreëerd, terwijl die er normaal nooit zijn, weet je wel. Ja, maar het komt omdat het gewoon wachtrijtheorie is. Als er gewoon heel veel mensen zijn. En die worden aan één of twee van die loketjes geholpen. Ja, dan krijg je gewoon een enorme wachtrij. Maar het is een beetje hetzelfde als op, is hetzelfde als op zaterdagochtend naar de Aldi gaan. Ja, zoiets, ja. Ja, jij was op zaterdagochtend naar de Aldi. Ja. 6 jaar geleden. Oh, exit poll Rotterdam is binnen. Oké. Vertel. Opkomst staat er, nee, dat staat er niet bij, want de exit poll gaat gewoon puur over mensen die ze gevraagd hebben om nog een keer te stemmen wat ze dan zojuist hebben gestemd in het stembureau. Oké. Leefbaar van Rotterdam is de grootste weer, zit op 11 zetels. Even kijken, wie staan er verder nog? Nou, verder staat er niet zo gek veel. De opkomst volgens de exit poll opvallend laag, 39,7%. Dus ook hier gewoon onder de 40%, hè? Amsterdam 34, wat ik begreep. Volt zit er met 3 zetels in, bij 1, 2 zetels, Forum voor Democratie 1 zetel. En D66 en GroenLinks zijn na Leefbaar de grootste partijen. Dus die halen allebei ongeveer 5 zetels. Ja goed, dat zijn exit polls. Laat gewoon kijken wat het later vanavond wordt. Ja, meestal zitten ze wel aardig in de buurt, hè. Kijk, het ding is, als je de letterlijke uitslagen zou willen hebben, dan kun je die niet in deze uitzending doen. Nee. Maar de niet-stemmer heeft weer gewonnen eigenlijk, hè? Tuurlijk, maar ja, die krijgen geen zetels, hè? Nee. Maar Bruls, daar hadden we het eigenlijk over. Die heeft wat lopen brullen. Een beetje communistisch manifest hier. Hè? Desnoods leggen we beslag op het vastgoed. Ja. Ja, die optie die zit er gewoon in de Nederlandse wet. Hè? Ja. Dat als het algemeen belang... Als het hoog nodig is voor het algemeen belang, dan kunnen ze dat doorvoeren, kunnen ze zaken onteigenen. En meestal gaat het over stukken grond. Maar ik denk dat het ook over gebouwen kan gaan. Ja, ja, maar horen vluchtelingen bij het algemeen belang? Dat weet ik niet. Ja, daar zal het wel goed moeten onderbouwen. Algemeen belang, ja, in dit geval zijn de belastingbetaler. Weet je? Mensen die al belasting hebben betaald. Die... Ja, maar dat is jouw interpretatie. Is jouw interpretatie. Nee, maar ik bedoel, ik probeer even etatistisch te denken. Ja, kijk. Wanneer hoor je bij het clubje, weet je wel? Het algemeen belangen gaat er natuurlijk om welke politieke belangen op dat moment een meerderheid hebben in het politieke bestuurlijke orgaan waar het algemeen belang over besloten wordt. Ja. Dus in het geval van Nijmegen gaat het erom welke politieke partijen zijn op dat moment zitten er in de raad. Wie leveren de wethouders en dat soort dingen? Nou, vervolgens wordt daarover gestemd. Maar ja, ze mogen natuurlijk niet tegen Nederlandse wetgeving ingaan. Oké. Dus daar zit hij wel, redelijk met handen en voeten gebonden. Dat kun je niet zomaar doen, zeg maar. Oké. Ja. Maar ja, Nijmegen is natuurlijk reten links. Dus, ja, het voelt een beetje meer als een statement, zeg maar, dan dat hij dit nou echt waar kan maken. Ja, ik denk dat dit ook gewoon een beetje... Het is gewoon een beetje de Gordon, maar dan van Nijmegen, zeg maar. Hij loopt gewoon een beetje te schreeuwen om weer in de media te komen. Ja, dit is natuurlijk wel, ja, in Nijmegen komt het natuurlijk wel goed binnen natuurlijk, linkse stad. En die denken allemaal dan wordt er een of andere duur grachtenpand geconfiskeerd, maar in de praktijk is het natuurlijk heel anders. Ik denk niet dat ze een van de 4 huizen van Sigrid Kaag gaan confisceren. Nee, dat denk ik niet. Nee. Dus ja, als ze het gaan doen natuurlijk, hè. Oké. Ja. En het is natuurlijk ook verkiezingstijd, hè? Daar past dat ook wel een beetje in. Hè? Dus er moet af en toe wat geschreeuwd worden, wat extreme uitspraken. En als dan verkiezingen voorbij zijn, dan zijn ze alweer vergeten dat ze het gezegd hebben. Ja.
Ja. Maar goed, ja, Bruls, ja, laten we verder niet te veel aan. Bruls is natuurlijk ongekozen, hè? Die is net zo democratisch als Poetin, wat dat betreft. Ja, klopt. Ja, is gewoon aangewezen. Maar ja, hij hoort toch wel bij een partij? Is toch CDA of zo? Bruls? Of is het VVD? Hij ziet eruit als een VVD'er, maar... Ja. Hij is niet gekozen, toch? Nee, hij is een burgemeester. CDA inderdaad, ja. Ja, je kan hem rollen, dus dan denk je meestal dat het een VVD'er is. Maar hij is ook Kamerlid voor CDA. Oké. Een interessante combi, hè? Ja, er is ook een soort tabel van onverenigbare functies die meerdere partijen die hanteren, dat LP ook inmiddels. Okay. Maar kennelijk kun je dus Kamerlid zijn en burgemeester. Dat is wel absurd. Zelfs de reden dat je vaak wat van hem hoort. Ja, het voelt voor mij een beetje als een soort van een vragen om belangenverstrengeling. Mm-hmm. Ja. Ik denk van nee, maar Nijmegen is ook belangrijk. Ja, ja. Mm-hmm. Kijk, en dan piezen de oostelijke provincies eigenlijk altijd naast de pot. Want er zitten veel minder Kamerleden uit de oostelijke provincies in de Tweede Kamer dan uit de Randstad. Ja, heeft die Bruls überhaupt wel met Nijmegen? Komt hij er vandaan? Volgens mij woont hij daar nu. Ja. Ik denk het grootste gedeelte van... Als hij Kamerlid is, is het het grootste gedeelte van zijn tijd in Den Haag, denk ik. Ja, dat hoeft niet, hè? Nee, inderdaad hoeft niet. Nee. Want er zijn, dat valt misschien niet zo op, maar bij de meeste debatten zijn belangen naar niet alle Kamerleden aanwezig. Nee, klopt. Dus alleen op hun eigen onderwerp moeten ze daar zijn en de nummers 1 tot en met 5, die zijn vaak wel een beetje daar in de buurt, omdat die groot worden. Hoe hoog staat hij op de lijst bij CDA dan? Zal ik eens even kijken. Kijk, als hij ergens onderaan bungelt, ja, dan... Zal wel met zwaartekracht te maken hebben. Ja, moet ik zeggen. Ik ben al een kilootje meer. Maar... Niet of ik dat nou zo zie. Zitten we nog bij dit Bruls artikel? Ja, ik heb alvast de volgende voor me. Kan ik die alvast aankondigen? Een sociale werkgever helpt een... Even kijken hoor, een ALS-patiënt. Maar dan komt de Belastingdienst in één keer langs. Ja. De tijd wordt gestraft. Ja, het ligt eraan wat die persoon allemaal heeft gestemd of ik dat erg vind. Maar ja, te schofferig voor woorden. Maar aan de andere kant, zo hebben we het wel allemaal met elkaar afgesproken in het democratische land. Dus, ik niet. Ja, maar dit is ook democratie, hè? Je wil niet alleen het mooie op democratie schuiven, maar ook dit soort trieste situaties. Dus democratie is dit. Hier heb ik het. Dat hebben we met z'n allen zo gewild. Ja, hebben we met elkaar afgesproken. Niet zeiken. Precies. Zandbukken, broek naar beneden, huppakee, de politicus in je kont accepteren. Hartstikke idee. Nou, dat hoorde dan laatst toch... Wat was het nou toch? Dat weet ik niet meer. Maar het schijnt dat politici van allerlei partijen het met elkaar doen. Dus dat maakt niet zoveel uit wat je inhoudelijke achtergrond is. Ja, klopt. En het maakt ook, wat ik vroeger van die PvdA-man begreep, maakt het ook niet eens zoveel uit of je getrouwd bent of niet. Wauw. Ja, hoe heet hij nou toch ook weer? Die man van de CDA met dat soort van warrige haar. Ja, er staat me iets bij inderdaad. Wat zei je? Depla, maar dat is PvdA. Nee, was dat die ene boer? Nee, ik zoek het wel even op, dan kom ik er straks. Bleker of zoiets? Niet Bleker. Nee, niet Bleker. Nee, van de PvdA. Oh, PvdA. Ja, wacht even. Ja. Die naar de hoeren ging, naar de... Ja. De tippelzone. Ja, god, weet je dat? Van de IJssel of zo, toch? Ja, maar nee. Depla heeft dat ook gedaan, inderdaad. Oh, Gijs van Dijk had ook een MeToo'tje, dus bij de PvdA leeft het nogal, maar het is wat langer geleden. Ja, ik weet wie je bedoelt, ik kan niet op die naam komen. Jaren 90 of zo, of jaren 0, zoiets. Van de IJssel. Nee, niet van de IJssel. Als je naam zegt, weet ik het weer, maar... Ja,
Ik zie hem zo voor. Hij schreef ook columns en zo. Ja, dat is een belangrijk figuur binnen de PvdA ook. Ja, ja, ja. Oudkerk, ja. Oudkerk, ja. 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 Oké. Okay. Zijn naam ook weer genoemd? Ik ben genoemd. Ik ben genoemd, mijn naam. Akkermans van de CDA. Nee, goed. Nee, ja. Maar in ieder geval, ja, dit. Wat is er allemaal misgegaan? Dat die de Belastingdienst. Deze man die had een werkgever, dat was een bouwbedrijf. En toen werd hij ziek. Toen moest hij een aangepaste woning krijgen. En normaal gaat dat via de gemeente, via de wet maatschappelijke ondersteuning. Alleen zijn ziekte is progressief. En die wet maatschappelijke ondersteuning werkt bij verschillende gemeenten vaak heel erg traag. Ja, ja. Dus toen zei zijn werkgever, weet je wat, we regelen het van het weekend even. Toen zijn ze met een paar maanden langsgekomen, heel het huis aangepast, hartstikke mooi, iedereen blij. Maar toen was belastingdienst het natuurlijk... niet. Nee, het was een, ik moet even, schenkingsbelasting wordt hem aangerekend. Hm. Dus een schenking. En ja, hij zegt, er wordt gesproken over vele duizenden euro's. Ja. Als je dus geen bitcoins hebt gekocht op tijd, dan is dat een hoop geld, hè? Voor zo iemand. Ja, en op zich is het natuurlijk wel mooi dat hij inderdaad wat er gezegd wordt, toch even geconfronteerd wordt met de werkelijkheid. Zo gaat het. Als jij oorlog wil voeren tegen Rusland, dan moet je wel je belasting betalen natuurlijk. Dus. Waar moeten ze anders die stingers van leveren? Inderdaad. Dan moeten weer mensen vermoord kunnen worden. Hè? Dus, hoppa. Nou, ik ga hier voorkomen dat ze vermoord worden, maar dat is eigenlijk. Ja. Nou, die Russische piloten, die zullen toch wel gewoon uit de lucht geknald zijn? Maar niet allemaal. Ja. Worden dan volop aanvallen en bombeschietingen uitgevoerd vanuit de lucht. Ja, dat is dingenraketten. Maar ze hebben ook luchtafweer geleverd, als ik me niet vergis. Ja, maar ik denk dat het de bedoeling is dat het conflict zo lang mogelijk zal blijven duren. Hè? Dat is voor wat betreft wapenhandelaren altijd het beste verdienmodel. Want ik weet, ik had toevallig ergens nog een podcast gevolgd. En er was een gast die had, dus die had heel veel verstand van de wapens. Die had ook gekeken wat er verkocht is bij de laatste wapenexpos. Die allemaal in de buurt van de afgelopen 10 jaar allemaal in de buurt van Oekraïne waren. Dus die weten ongeveer welke wapens Oekraïne heeft. En geen van die wapens van de nieuwste dingen die waren gebruikt. Dat ligt nog ergens, waarschijnlijk ingepakt, ergens in het depot. En ze hebben genoeg mogelijkheden om Rusland een flinke klap toe te slaan. Dat wordt gewoon niet gedaan. De bedoeling is dat de conflict zo lang mogelijk en zo traag mogelijk moet duren, weet je wel. Dat, ja, dus het gaat niet om wie er wint. Het gaat erom van dat zoveel mogelijk met bommen en wapens gegooid wordt. En angst natuurlijk, angst. Ja, het lijkt een beetje alsof ze dit als een soort pressiemiddel gebruiken om tijdens onderhandelingen. Ja, tuurlijk. Het gaat om politieke belangen, dus het moet niet snel opgelost worden. Dat willen ze niet. Ja, ik weet niet of je dat mag... Mag ik niet zeggen. Ah, je mag het wel zeggen, tuurlijk mag je het zeggen, maar... Het is waar we het in het begin over hadden. Je kunt het niet feitelijk bewijzen, weet je. Maar het lijkt wel een beetje raar en bepaalde dingen komen toevallig wel heel erg goed uit. Weet je, dat gevoel kun je er wel bij krijgen, volgens mij. Ja, dat is ja, het feit dat ze gewoon wapens hebben om Rusland gewoon tegen te kunnen houden en die gebruiken ze gewoon niet. Ja, dat zegt toch al genoeg. Ja, maar je moet denk ik ook niet vergissen in dat Rusland eigenlijk nog wel veel meer achter de hand heeft. Maar dat gebruikt... Ja, die hebben ook veel achter de hand en die gebruiken dat ook niet. Die sturen gewoon oude shit uit de jaren 70 sturen ze daar gewoon naar Oekraïne toe. Ja, het soort van efficiënt gebruik van dingen die ze nog hebben liggen of zo. Ja, en daar hebben ze nog heel veel van liggen. Ik heb wel eens een filmpje gezien van wat er in Siberië allemaal op verlaten terreinen allemaal ligt aan Sovjet-materieel. Gewoon zover het oog reikt zie je alleen maar tanks en straaljagers, allemaal daar in een soort openbare vrieskist. Ze hebben ook mensen die daarmee om kunnen gaan.
waarschijnlijk niet eens meer, maar het staat er gewoon, weet je wel. Maar dat vond ik ook weer opvallend. De tactiek die de Russen gebruiken nu is in mijn beleving weer exact hetzelfde als in de Tweede Wereldoorlog. Mm-hmm. Ze trekken niet die binnenstad in, maar ze schieten eerst een heleboel plat met tanks. Ja. Dat is ook hoe Berlijn uiteindelijk heel gemakkelijk gevallen is, zeg maar. Alles was gewoon platgeschoten. Die hebben gewoon dagen, wekenlang hebben ze daar Stalin met tanks gewoon aanzetten. Stalin orgel neerzetten en dan de Toccata van Bach spelen. Ja, want er werd wel gezegd van, oh, de Russen, dat gaat allemaal niet zo snel, valt vies tegen. Kijk, we hebben hier weer wat tanks gepakt. Oh, tanks zonder brandstof. Deze boer heeft een tank naar de schuur gesleept. Maar ja, ondertussen staan ze wel helemaal rond Kiev en schieten ze daar de boel helemaal naar de kloten. Ja. Mm-hmm. Die blijven net zo lang schieten tot het is helemaal niet zo goed wat daar gaande is. Nee, die blijven gewoon doorschieten. Ja, zodat ze niet de eigen verliezen hoeven te leiden qua manschappen. Materieel misschien dat gebroken ramen mensen daar wel economische groei in zien voor de toekomst. Ja. Dat zou nog wel kunnen natuurlijk. Wie was het ook alweer, Bastiaat? Heel toch? Goed voor de BBP op zich. Kun je alles weer opnieuw opbouwen. Ja. De broken Keynes zou er trots op zijn inderdaad. Ja. Maar ja, we hadden nog steeds over die ALS-patiënt. Hoe is het nu met hem? Nou, ik vind het dus wel treurig dat de bureaucratie zo ver is doorgeschoten dat de gemeente die normaal duizenden euro's besteedt om zo'n kamer voor elkaar te krijgen. Ja, maar net als met een invasie in Oekraïne. Het moet niet snel opgelost worden. Maar weet je, de ding is met de WMO, dat werkt zo dat de gemeente in eerste instantie vanuit gaat van, hey cliënt, kun jij iets in jouw eigen netwerk regelen? Ja, en doet hij dat. Dan hoeven wij niks te vergoeden. En dan doet hij dat inderdaad. Maar ja, dat is dan wel een flinke schenking. Waarschijnlijk als de gemeente het geregeld zou hebben, was het een hele karige bedoeling geworden. Maar het is een belastingbetaling. Dus laat gewoon de gemeente uitbetalen aan de belastingdienst. Huppakee, klaar. Nou, ben je er in één keer vanaf. Ja, maar het is niet een belastingbetaling natuurlijk. Hè? Want er zijn bepaalde regels voor wat je wel en niet mag bieden aan hulp. Je mag bijvoorbeeld wel aan mantelzorg doen. Je mag een vrijwilliger zijn bij zo iemand in huis. Nee, maar je mag niet in materiële zin heel veel schenken. Jawel, als je maar belasting over betaalt. Nou, en aangezien die man bij dat andere balie van dezelfde overheid geld kan krijgen voor het installeren van zo'n aanpassing. Waarom moet dat... Ja, maar die goedkeuring was er nog niet door waarschijnlijk, hè? Ik heb het idee. Wat hij eigenlijk had moeten doen is van... Kijk, ik heb het idee. Wat hij eigenlijk had moeten doen was, er moest een stichting zonder winstoogmerk of zo opgericht worden. Een van de liefdadigheidsshit. En die bouwlui die leveren al hun spullen als een donatie aan, of in ieder geval geld dat er voor nodig is, aan die stichting. En die kopen dan de bouwmaterialen weer van hun. En hun eventueel een vergoeding, zodat zij daar kunnen, alles in elkaar kunnen timmeren. En dan was het allemaal liefdadigheid geweest. Nee, maar... Hadden ze misschien nog van de belasting kunnen aftrekken. Wat Rick net zegt. Die zegt, de goedkeuring was er nog niet. Nee, maar die man die is wel elke dag een beetje meer ziek. En die moet dat nu eenmaal hebben. Ja, maar dat is inderdaad het trage van zo'n bureaucratisch systeem. Maar dan zou die het met terugwerkende kracht zou die dat moeten kunnen krijgen. Dus dan moet je gewoon een proces over beginnen. Nee, maar hij heeft het nu gewoon. Ze moeten gewoon dat geld aan de belastingdienst betalen van de... Vanuit maar wat als die bouwlui nou via een liefdadigheidsstichting hadden gedaan? Gewoon als die mensen die het gedaan hebben, die hebben sowieso het uit liefdadigheid gedaan. Die hebben ook helemaal geen geld gevraagd. Ja, maar dan hadden ze het even in een stichting moeten gooien. Maar dat maakt alsnog niet uit, want die vent die heeft... En dan wel, want dan is het gewoon een gift aan een stichting. Oh. En, snap je? Nee, maar dat is niet zo, denk ik. Nee, als ze dat gedaan hadden, dan was het wel zo geweest. En dan had de belastingdienst er niet moeilijk over gedaan. Ja, maar het gaat er meer om die persoon zelf. Die heeft verbouwingen aan zijn huis gekregen. En die hebben bepaalde economische waarde. Ja, maar als de stichting die verbouwing aan zijn huis had gedaan... Nee, maar dan maakt die verbouwing nog niet minder economisch waard. Ja, dat klopt. Ja. Maar goed, ik heb er ook helemaal geen verstand van moeten zeggen. Dan moet je schenkbelasting over betalen. Je mag maximaal tot iets van, wat is het, 2900 euro per jaar vrij ontvangen. En daarna houdt het op. Zoveel is het niet. We hebben met elkaar afgesproken. Ja, precies. Sociaal contract en zo. Hè.
Het is een hele mooie film met het thema over een waargebeurd verhaal. Over een man wiens vrouw Alzheimer krijgt. En hij wil zijn woning aanpassen. Hij heeft een nieuwe woning maken, zodat zijn vrouw kan blijven wonen tot het einde. Hij wil haar verzorgen tot het einde. En dan raakt hij in gevecht met de ambtenarij. Waar gebeurt het verhaal? En daar is daarna een film over gemaakt. Als je het zien wilt, heet Still Mine uit 2012. Mm-hmm. Gelukkig is de Pirate Bay hier in Servië nog beschikbaar, jongens. Oh, anders heb je gewoon QBitTorrent. Dat doet het ook heel goed, hoor. Ja. Ik gebruik gewoon een VPN, ja. Maar de oorlog in Oekraïne hadden we net al over. The Teenagers at War with only 3 days training. Ja, die heb ik in beeld gezien, inderdaad. Mm-hmm. Die stonden er ook wel echt zo, ja. Nou ja, we hebben dit en dat uitgelegd gekregen, dus we weten nu hoe het werkt, hè? Mm-hmm. En dat voelt een beetje zoals tieners inderdaad de werkelijkheid kunnen benaderen. En toen ik tiener was, deed ik dat ook. Ja, ik zit ook vol op mijn werk, weet je wel. Ik heb wel eens van die jongens van een uitzendbureautje die nog nooit een dag in hun leven gewerkt hebben, die komen dan langs. Daar lijkt het een beetje op. Ja, maar als je zo oud bent, dan denk je ook echt dat je dat weet. Ja. En dat is, vind ik ook helemaal niet raar, want ik dacht dat toen ook. Mm-hmm, ik ook, ja. Totdat je in de loop der jaren tegen allemaal shit aanloopt en dat dan ook weet. Weet je, dan weet je nog meer dan dat je toen wist. Ja, en al die strategieën en tactieken en zo, dat moet je moet in je systeem slijten. En daar hebben ze gewoon geen kaas van gegeten nog, denk ik. Nee. Voor hen is het een soort van live action roleplaying of zo. Mm-hmm. Nou, dit is wat de gemiddelde Hero 555 storter allemaal bij elkaar sponsort. dan weet ik dus serieus niet of die 555 gelden of dat ook naar wapens gaat. Het ziet er wel uit als NAVO-uitrusting waar ze in zitten. Ja. Dus. Pick up your books and take up a gun. We're gonna have a lot of fun. Yeah, whole lot of fun, yeah. Just 1, 2, 3. Open up the pearly gates. Ja. God, hoe heet hij ook alweer? Ja, ook in Vietnam was dat. Ja, Fish, Big Fish of zoiets. Ja. Country Joe and the Fish, ja. Ja. What are we fighting for? Don't ask me, I don't give a damn. Next stop is Vietnam. Ik zag gisteren nog een filmpje voorbij komen. Er is ergens een militaire basis in Oekraïne waar alle vrijwilligers uit het westen dan naartoe gaan. Uh-huh. En daar was een kruisraket op geland en dat lag nogal in chaos. Mm-mm-mm. Dus niet aan te raden om daar naartoe te gaan. Sowieso niet. Nee, het schijnt ook wel dat best veel Oekraïners die gaan naar dumpzaken in Nederland en dan kopen ze allemaal kogelvrije vesten, maar die zijn dan niet geschikt om als afweer tegen het materieel dat ze op de kogels die ze daar gebruiken in Oekraïne. Oh. Ja. Dus het is allemaal heel goed bedoeld, maar het werkt niet. Mm-hmm. Anderzijds heb ik ook filmpjes gezien en ik weet niet of het waar is, maar goed, dat weet je nu bij geen enkel filmpje op dit moment. Dat iedereen van dienstplichtige leeftijd niet het land uit mag. Iedere man van dienstplichtige leeftijd. Maar dat is officieel beleid tussen de 18 en de 60. Ja, ook voor buitenlanders. Dus als je er eenmaal ingaat als vrijwilliger en je hebt geen perskaart of zo, of geen manieren, dan kom je er ook niet meer uit, want dan word je geacht daar te vechten. Dat weet ik niet. Ik heb begrepen dat buitenlanders er dan wel weer uit mogen of zo. Mm-hmm. Nou, dat is een verhaal over zo'n bus Afrikaanse arbeidsmigranten die dit land uit wilden. En dat toch op de een of andere manier wel geregeld had, terwijl ze eerst geweigerd waren bij de Poolse grens. Ja. Moet niet vergeten, met Europees geld is er dus een hek om Oekraïne heen gezet. Hè? Dus je zou denken van nou... Aan welke kant? Nou, aan de Europese kant. Ook aan de Russische kant trouwens. Hoor. Maar Fort Europa, ja. Ja. Dus om heel Oekraïne is dus een hekwerk gezet in de afgelopen jaren. Mm. Met Europees geld. En waarom? Joost mag het weten. Maar je kan alleen maar via checkpoints kan je eruit. Mm. Dus voor de rest staan er gewoon overal hekken, dubbele hekken met een loopgraaf nog tussen. Misschien dat er mijnen liggen, ik weet het niet hoor. Dat klinkt als het ijzeren gordijn, joh. Ja, maar dat zet dan heel Oekraïne heen. Dat is de afgelopen 10 jaar er allemaal neergezet. Mm-hmm. Met Europese subsidiegeld. Ja. Oh, zit dat geleend is trouwens ook binnen. Er zit de lokale partij op 12 zetels en CDA op 7.
Okay. En de rest stelt niet zo heel veel voor. Maar de opkomst is belangrijk. Heb je niets... Ja, dat is 51%. Dus vooral, als ik het heel grofweg inschat, is vooral de grote steden waar het onder de 40% ligt. Mm-hmm. En de wat middelgrote steden zo rond de 50%. Mm-hmm. Dus wel allemaal net wat lager dan eerder. Mm-hmm. Mm-hmm. Dus het lijkt wat minder populair. En misschien ook wel dat mensen... de hele campagne is natuurlijk ook niet zo gevoerd met die oorlog die bezig is. Nou, ik werd elke keer als ik naar mijn werk toe ging bij het station weer lastiggevallen, hoor. Door die Jehovah's van de democratie. Mm. Echt, joh. En kom ik langs en zeg ik geloof in sprookjes van zo van rot op. En maar het is geen sprookje, weet je wel. Oh, dat ze beledigd waren. Ja, maar ik bedoel, wat denk je daarmee te winnen dan, weet je wel? Verkooptechnisch gezien, is dat het domste wat je kan doen? Want wil je mij nog overhalen of zo? Of wat wil je? Ja, ik kan me nog herinneren toen wij in Utrecht stonden te flyeren, dat ik ook een gesprek heb gevoerd met twee Jehova's. En die stemmen uit principe niet. Ja. Maar ik had toch een heel mooi gesprek met ze. Ja, ja, maar deze gasten, die, goed, ik ben het niet met ze eens. En dan laat ik dat merken en dan gaan ze er gewoon keihard tegenin. Ik bedoel, ja, dan win je me helemaal niet, weet je wel. Nee, kan je op zijn minst nog zeggen van, hoezo dan niet, weet je wel. Mm-hmm. Vertel eens, wat is er, wat is de reden of zo? Dan heb je nog een kans, weet je wel. Maar meteen er tegenin van, een andere keer kwam ik voorbij en ik zei, het is allemaal toch allemaal onzin wat erin staat. Geloof je het dan zelf ook? Ja, het is allemaal waar. En, Jezus, kom op. Ja. Ja, maar dat is toch wel lastig hoor, om, zeker voor wat kleinere partijen om gemeentelijke goede kwaliteit in je geleden te hebben, zeg maar. Zeker als je campagne wil voeren. Dit was allemaal de grote partijen hoor, die daar bij de station stonden. Ja, maar zelfs dan nog, als je campagne wil voeren op straat, in zeker wat kleinere gemeenten. De SP heeft daar bijvoorbeeld, de Steenwijk en Land, hebben ze daar ook last van. Mijn broer die woont daar, die afdeling daar, die is op... Die doet niet meer actief mee met de verkiezingen, omdat ze gewoon niet voldoende mensen van de juiste kwaliteit hebben. Dus SP is daar vrij strikt in. En LP inmiddels ook, dus dat is ook een reden waarom we in geen enkele gemeente meedoen. Dat is gewoon, we zijn er gewoon nog niet klaar voor en dat gaat echt wel komen. Er zijn allerlei afdelingen die opgericht worden. Het is niet meer zo dat gewoon alle mannen opgeroepen wordt om daar te flyeren of zo. Hoe bedoel je? Nou, vroeger ging dat zo bij de LP, van we gaan flyeren, kom. Nee, maar dat kan ook. Weet je, je zou ook wel kunnen besluiten van, we doen onze afdeling gewoon mee. Oh, je bedoelt, screenen is gewoon voor mensen die zich verkiesbaar willen stellen, dat bedoel je? Ja, voor mensen die zich verkiesbaar willen stellen. Ja, het ging niet eens om de screening, maar meer om of je überhaupt meedoet met verkiezingen of niet. Oké. Kijk, en het hangt een beetje vanaf of je jezelf als politieke partij serieus neemt. Mhm. En als je dat doet, dan denk ik dat je serieus moet overwegen van, kan ik voldoende kwaliteit leveren? Ja, ik snap het, ja. Dus niet zoals als die twee lijven, was het ook alweer in Delft, die een beetje de tegenpartij nadeden toen? Ja, inderdaad, ja. Maar die hebben wel inderdaad, maar die hebben wel gewoon, die zijn wel in de picture gekomen, meer als de LP. Absoluut, ja, die hadden gewoon een heel mooi verhaal en dat lukt vaak ook wel. Ja, dat was de partij tegen, Ja, dat weet ik ook niet meer, maar dat was wel prachtig met die man met zijn hangsnor en zo. Ja. Ja. Laat ze zelf bezuinigen, ik had ook de teksten overgenomen. Ja, dat was inderdaad zo'n tegenpartij inderdaad van, prachtig. Ja. Maar dat gaat vaak wel, weet je, in het nieuws komen, dat hebben we met de LP, is dat natuurlijk ook wel gelukt. Ja. Ik stond toen in de Utrechtse uitgave van de Telegraaf met een 2-pagina's lang interview. Mm-hmm. Dus dat gaat wel. Alleen als je vervolgens in de raad wilt komen, dan moet je het juiste netwerk hebben. Je moet voldoende vrijwilligers hebben. Je moet weten hoe je een campagne voert. Ja. En daar denken sommige mensen nog best wel wat te makkelijk over, denk ik. Die raken dan teleurgesteld en dan haken ze af. Ja. Dus dan denk je dat er liever voor wilt zijn. Wil je ze liever behouden voor je organisatie. Ja.
Ik weet wel dat ik toen nog gekeken heb van wat wij aan stemmen gekregen hebben. En wat de VVD, die toen de winnende partij was in 2012. Mm. Dat wij toch de meeste van de VVD voorbijgestreefd waren in een aantal stemmen. Hoe bedoel je? Nou, de bovenste drie, die hebben inderdaad, ja, een hoeveelheid stemmen, daar kunnen wij nooit aan tippen. Maar de rest wat daaronder zat, daar zaten wij gewoon boven. Ja. Nee, dat is natuurlijk ook zo. En als je gewoon, ik had 74 stemmen, geloof ik. Hè? Precies. We waren toen in Utrecht, waren we geloof ik met 3 of 4 man als campagneteam. Nou, dat is natuurlijk veel te weinig. Je wilt er 30 hebben of zo. Mm-hmm. En we hadden toen geloof ik, wat is het, 400-500 stemmen of zo, zoiets. Ja, je had een paar honderd. Dat was inderdaad, was je de nummer 4 van de VVD, landelijk. Mm-hmm. goed, maar ja, maakt niet uit. Nee, maar vandaar dus dat ik dan denk, nou, dan kun je beter gewoon een goede organisatie hebben. En als ik dan zo verhalen of van iemand die je gaat naschreeuwen omdat je niet gaat stemmen, nou, dan gaat er toch iets mis in die organisatie. Waarom al pubers, joh, die daar stonden? Ja, precies. Maar als het goed is, krijgen zelfs die pubers, die krijgen training daarin. Hoe doe je dat zo ongeveer? En een van de eerste dingen is, laat je nooit negatief uit naar een stemmen toe. En er staat zo'n heel, je moet er echt door zo'n hele, ja, net als bij het pap. Zo'n fuik, ja. En zo'n fuik, en dan staan alle partijen staan in een rijtje. Ja. En die staan allemaal met elkaar te flirten, weet je wel. Dat zijn allemaal tieners. En die staan allemaal een beetje met elkaar te flirten met elkaar. En en dan moet ik daar tussendoor en als anarchist. En dan zeg ik zo van, ik geloof niet in het sprookje. Het is een sprookje! Ja, dat is allemaal bullshit, geloof je het zelf ook dan? En, ja. Oh, Veendam is de exit poll ook binnen. Het verandert niet zoveel. Gemeentebelangen, nog steeds 8 zetels. PvdA op 5. Opkomst is 52,4%. Iets hoger dan in 2018. Okay. Dus in Veendam wel. Maar misschien heeft dat ook te maken met afhandeling van de schade door de gasboringen. Ja, zo ja. Ja. We gaan even naar de VS toe. Ja! Joe Biden. Wat heeft hij nu allemaal weer? Come on, man. Wat heb je nu uitgesproken? Hij weet zelf ook niet wat hij allemaal heeft. wat zijn er nou laatst? Ukrainians? En dan zat hij een heel ander woord van gemaakt. Iranians. Even kijken hoor. Joe Biden deploys teenage TikTok. Oh ja. Hij gaat allemaal teenage... van die 10 TikTok-sterretjes inschakelen om mensen wijs te maken dat de inflatie en de stijgende olie- en gasprijzen allemaal door de Russen komen. Ja. Als het werkt, dan verdienen we het. Huh? Als dat werkt de mensheid te overtuigen, de Amerikanen te overtuigen dat het allemaal door Rusland komt, als dat werkt met TikTok-sterretjes, ja, dan verdienen we het ook echt. Ja, maar dat is natuurlijk wel het raar. Wat zeg je, Rick? Dat is natuurlijk wel het interessante. Wij verdienen dat niet. Nee. Dat is het hele nadeel van de meerderheidsstelsel. Ja. Oh. Is het Lips of TikTok? Dat is een mooi kanaal. De allerergste gevallen naar voren komen. Hmm. Ze staan hier ook allemaal afgebeeld hoor. Die we hier allemaal aan meedoen. Dus die inderdaad. Die moet je dan ook niet volgen. Ik zit ook helemaal niet op TikTok. Dus ik heb ook geen idee. Nee, ik ook niet, maar... Gelukkig doen andere mensen dat voor mij, zodat ik het niet hoef te doen. Oh, jij hebt mensen in dienst. Nee, maar je hebt een heel mooi kanaal op YouTube van heet Joey B. Toons. En die doet wel dan verslag van de meest afgrijzelijke figuren die op TikTok rondhangen. Mm. En heb jij zoiets van, nou, dan ga ik, weet ik zeker dat ik niet op TikTok ga. Precies, nee, dat is voor mij een reden om gewoon geen smartphone te geven aan mijn zoontje voor de komende 30 jaar. Ik blijf gewoon op YouTube. Ja. Ik ga niet naar TikTok. Was het internet alvast maar aan banden gelegd, dan hadden we er allemaal geen last van. Ja, maar ik heb het ook nooit begrepen wat TikTok nou voor nieuws biedt. Het is gewoon een videokanaal. Jonge kinderen die dansen.
Ja, het gaat om de community die er is. En of je vriendjes en vriendinnetjes erop zitten. En ja, die zitten erop. Dus ja, dat maakt het op dit moment tot er weer iets nieuws is. Ik heb begin dit jaar dus heel erg reclame zitten maken voor Float. En ik heb 3 libertariërs op Float gekregen, geloof ik. Ik zit er ook op, maar ik heb het niet, ik gebruik het niet echt actief. Nee, ik ook niet echt. Ik zit er ook op, inderdaad. En ja, je moet volgens mij eigenlijk Amerikaan zijn om daar een beetje connectie te kunnen maken. Maar ik heb meer connectie met de libertariërs die ik ken op Facebook, weet je wel. Dus, ja, dat vind ik ook nog steeds. En het is ook wel zo dat, althans, vorig jaar was het nog zo dat Facebook nog steeds het grootste marktaandeel heeft van alle social media. Ondanks dat het al meer dan 20 jaar bestaat. Ondanks dat iedere keer heb je weer een vriend die er vanaf gegooid is, weet je wel. Er komt volgens mij iemand bij. Ja, dat was vorige week ook. Die zei niks. Even kijken hoor. Marnix, Rick, Yoshi. Oh, nou ja, ik weet ook niet wat er gebeurd was. Maar er gebeurde iets, maar maakt niet uit. Ja. Nee, maar goed, wat ik wilde zeggen was, dan wordt er af en toe weer iemand van Facebook afgeflikkerd en die heeft dan inmiddels al 3 andere accounts. En dus die komt weer met zijn andere account. Dus iedereen kan er creatief mee omgaan met de censuur, weet je wel. Wordt er afgeflikkerd, ja, je hebt nog 3 andere accounts, dus dan ben je er gewoon weer bij, weet je wel. Ik heb maar 1 account. Oké. Het is maar 1 keer gebeurd dat ik eraf ging geknijterd. Oké, ja. Ik heb wel een paar keren ben ik in de ban gedaan. Dus, ja, ik ben nog nooit eraf geflikkerd of in de ban gedaan. Ook wel. Ja, om hele onbenullige redenen ook, weet je wel. Dat ik denk van, ik heb toch niks fout gedaan, weet je wel. Er heeft wel eens iemand, geloof ik, gezegd over een opmerking die ik gemaakt had, dat afkeurenswaardig was of zo. En ik kreeg toen bericht van Facebook. Oké. Maar toen dacht ik ook echt van ja, moet altijd ik daar tegen in bezwaar gaan. Moet je in bezwaar gaan? Ja, volgens mij heb ik het ook wel gedaan. Dat heb ik wel iedere dag bijna. Oké. Maar ik weet inmiddels wat er wel en niet mag. Je moet het altijd zeggen van ik denk. Je mag alles denken op Facebook. Ja. En je moet het nooit op de persoon gooien. Maar. Ik krijg ook heel vaak strikes. Dus daardoor zijn af en toe filmpjes van livestreams van mij die verdwijnen dan. Maar dat heeft te maken met copyright strikes. Dat er muziek op de achtergrond te horen is. En dat duurt ook weer een paar dagen voordat dat rechtgezet is. Flying Henk zegt hier, als je je registreert voor Facebook, verdien je een straf. Ik hoop altijd op een gewone... Ik hoop altijd gewoon dat een keer mensen allemaal inderdaad met z'n allen naar zo'n gedecentraliseerd alternatief gaan, weet je wel. Maar dat gebeurt nooit, weet je wel. Iedereen blijft op Facebook hangen. En dan daar de community zit. Die zit niet op dat soort wazige... Nee, maar community. Ga dan eens een keer met z'n allen naar fucking decentraal alternatief. Ja, maar wat is het voordeel daarvan? Hoe zitten daar vriendjes en vriendinnetjes ook op? Nou, als ze met z'n allen afspreken om daar naartoe te gaan, dan zitten ze daar ook op natuurlijk, hè? Ja, maar ik heb het toen wel eens gedaan met Parler bijvoorbeeld. Maar dat vond ik heel ondoorzichtig werken. Ja, de Parler is inderdaad ook helemaal niks. Er kwamen ook heel veel rechtsnationalistische onderwerpen voorbij. En daar zit ik sowieso niet op te wachten. Ja, inderdaad. Ja, ja. Johan, zet je cv eens wat hoger. Je bent bevroren. Oh, fuck. Oh, is het weer zover? Wacht even hoor. Gaat dat gebeuren? Ja, we bevroren het ook voor een seconde. Maar dat is niet weer goed. Ja, ik ben wel bevroren, maar daar ga ik even wat aan doen. Lullen jullie even gewoon door? Bij mij staat dat hele beeld stil, inderdaad. Bij jou wel? Nou, wou je verder al met... Ik rook lekker rustig door op het scherm, maar jij vriest inderdaad, Johan. Ja, daar ga ik even wat aan doen. Wou je verder over de Russische Activa? Het volgende bericht was... ik ga mezelf dan even ontvriezen. We waren met Biden, even kijken hoor, naam Biden. Nee, eentje eerder nog, Rick, 1 eerder. Wat? Ja, die Biden hebben we net gehad. Oh, die hebben we net gehad. Die 10e TikTok-sterren. Sorry, ja. Ja, we gaan even naar Kevin, ik had geen idee wie die man was, ik moest het ook even googlen. Keith Olbermann. Ja, dat schijnt een sportverslaggever van CNN te zijn. Hmm. Was een beetje de Gordon van Amerika, een man die overal een mening over heeft. Gewoon om even weer zijn 3 seconds of fame te scoren.
Die wil natuurlijk een Carlsen en god, hoe heet ze nou ook alweer? Die andere, die... Dolce Gabbard. Ja, die ja. Die naam ken ik dan weer wel. Ja, ja die ken ik ook en natuurlijk een Carlsen ook. Maar die, die moeten, wat, moeten ze naar een concentratiekamp of zo? Die ja, gewoon weg. Onder militaire detentie. Zoiets, ja. Omdat ze mening hebben. Nee, ja, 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 nee, die worden gezien als aanhangers van Rusland. Ja, omdat, ze een mening, omdat ze afwijkende mening hebben? Ja, ja ze hebben ja, die man die zegt dat ze pro-Russische denkbeelden hebben. Ja, omdat de mening afwijkt van de dat kan rest. Natuurlijk niet, hè. Je moet wel je wodka door de wc spoelen als het op televisie komt. Ja, anders hoor je ja maar kijk, er was ook zo'n verhaal over... biochemische fabrieken die ze in Oekraïne hebben. En die dingen die staan daar gewoon. Dat is ook gewoon algemeen bekend. En de Verenigde Staten doet er ook helemaal niet moeilijk over. Hebben ze jarenlang gezegd die dingen daar staan. En nu mag het niet meer benoemd worden. Nou, terwijl dat China en Rusland het juist daarop gooien nu. Hè? Precies. Alles uit. Ja, en net was vorige week was het Victoria Nuland herself, dat vrouwtje wat in 2014 de nieuwe regering regelt, een fuck the EU zei. Dat vrouwtje, die zei nu iets in de trant van, ja, die laboratoria die in Oekraïne, die hebben we niet, maar het zou wel heel vervelend zijn als ze in Russische handen vallen. Waar is zij van? Zij is zo'n neocon figuur. Zij was toen der tijd, geloof ik, iets van... Onder Obama was ze iets van veiligheidsraad. Volgens mij Homeland Security. Wordt ja. Juist voor het buitenland security. Een soort attaché voor buitenlandse zaken. Ze had toen ook die fuck the EU gezegd. Waar ze gewoon groot gelijk in had. Maar verder is... Is gewoon waar Nuland is, vallen doden, zeg maar. Ja. Ja, toen zat ze koekjes uit te delen. Hè. Tijdens Maidan zat ze koekjes uit te delen. En in 2014 dus. En daarna, in het vlak de EU-gesprek, het belangrijkste gedeelte daarvan was dat, hoe ze de regering uitkoos. Van, ja, Jats, die willen we hebben. En Klitschko, de huidige burgemeester van Kiev, die willen we niet hebben. Want Jats was hun mannetje en Klitsch was toch een beetje meer zijn eigen mannetje. Ja, voormalig wereldkampioen boksen. En Jats is, ja, die is nu al uit de picture, maar Klitschko die zit nu nog steeds als burgemeester van Kiev bestaat hij. Ja. Maar goed, diezelfde Nuland die was dus ook kennelijk ging dus over dat biologische wapenprogramma wat ze daar hadden. Of niet hebben, maar het zou wel heel vervelend zijn als de Russen het in handen krijgen. Ja, waarbij het overigens, en dat was natuurlijk niet wellicht niet een biowapen, maar tijdens die Mexicaanse varkensgriep epidemie, was er wel een uitbraak in de Oekraïne. Heel toevallig. Ja. Daarvan. Dus ja. Wat is waar? Nee, dan heb je het over 2009. Dat is nog voor Maidan. Dat lijkt me stug. Nog eerder dan. Oké, dat is dan nog eerder. Ja. Was dat dan? Nee, dat was SARS. Dat was toen het vliegtuig altijd werd gecheckt op temperatuur. Dat was niet de Mexicaanse varkensgriep. Was SARS 2012 dan, toch? Ja, misschien ben ik nu weer... Of is ervoor. We hebben nog 3 kwartier overigens, by the way. Voordat jullie moeten gaan slapen, jullie kleine kinderen. Hoezo? Wie bepaalt dat? Ik hoorde dat Johan om 11 uur wilde gaan slapen. Ja, inderdaad. Oh. Nou ja, goed, inderdaad, ik vind het wel een beetje raar dat zo'n... Wat doet deze gast? Het is een sportverslaggever met... wat ik nog niet meer... Ja, wie heeft er nou überhaupt van gehoord? Maar die heeft een mening. Ja, ik denk ook dat het een beetje zo'n de Gordon is van zijn regio. Ja, maar om het even, wie vindt nu iets van die oorlog en wat je er wel en niet van mag zeggen? Ja, maar ik denk niet dat de Tucker Carlson nou echt in een concentratiekamp verdwijnt en die Tulsi Gabbard. Omdat hij een mening heeft. Dus het is gewoon maar gewoon iemand die wat loopt te schreeuwen in de media. Mm. Het is gewoon een soort Gordon eigenlijk. Hij wil ook al zijn nummers van Spotify af hebben. Ja, het is gewoon weer iemand die om 3 seconden roem loopt. En wij hebben weer aandacht aan gegeven. Okay, ik denk een hele hoop van onze kijkers die hadden geen idee wie deze man was. Totdat wij zijn naam noemden.
Ja, ik had nog vooruit. Wie heeft het bericht ingebracht? Die video heb ik wel eens gezien. Maar wat ik wel zo ergerlijk daaraan vind is dan, van nou, deze man is een sportverslaggever, is dat sport nu gewoon niet politiek. Dat was juist neutraal. Daar kon je naar kijken en dan even over niks anders dan een paar mensen die achter een balletje aanlopen. En nu is ook met alle sport, sinds Black Lives Matter en zo, kan je gewoon geen sportding meer aanzetten of het gaat over dit of dat politiek onderwerp. Ik zag vandaag overigens de aankondiging van de Formule 1 races van dit jaar, stond in de krant. Ja, Formule 1 heeft bijvoorbeeld Rusland in de ban gedaan. Maar wie heeft nog wel een Formule 1 race? Saudi-Arabië en Verenigde Arabische Emiraten, die allebei in Jemen zitten en daar ook een invasie al 6-7 jaar lang doen. Ja. Wat ik in het begin zei, dat daar ook nog wel, dat in Jemen ook nog gebombardeerd is. Nou, Saudi-Arabië is daar aardig aan de gang geweest de afgelopen week. Ja. Ja, niemand geeft er aandacht aan, dus... Nee, want we moeten nog olie krijgen uit die hoek. Ja. Het hele punt van sport was verbroedering, ondanks allerlei oorlogen en politieke twisten, is dat sport dan juist verbroedert. Maar ja, nu is sport ook ineens een wagen worden. En dat is nieuw, volgens mij is het... Ja, oké, er zijn wel eens eerder natuurlijk boycotts geweest, het WK in Argentinië en Olympische Spelen in Sovjet-Unie en zo. Maar toch, ik weet niet... Volgens mij is het een beetje erger dan vroeger. Ja, ik kan me nog wel herinneren bij de Olympische Spelen. Ik was toen nog een baby, geloof ik, maar in 1972. In München. Met de PLO. Ben je al zo oud? Was dat Zwarte September? Nou, dat was een aanslag, toch? Ja, toen werden een aantal atleten vermoord door de PLO. Ja. Ja, en hoe heet dat nou ook weer? Black Power. Dat was ook op een bepaalde speler. Die stonden op het podium met een vuist omhoog. Vuist omhoog, Maar ja, goed, ja, Seattle. Is het hoofdkantoor van Amazon. Maar die voelen zich niet zo veilig daar. Waarom niet? Ja, democratische stad, hè. En dat zijn allemaal van die... attorneys die door Soros zijn gesponsord. Golf van gewelddadige misdaad staat er. Ja, geweld wordt niet meer aangepakt. Die attorneys die zijn dan door Soros betaald. En die, als je dan zwart bent en je pleegt een misdaad, dan wordt dat niet bestraft. Heeft dat daarmee te maken? Ja. Hoezo? Ja, vraag mij, dan moet je aan Soros vragen. Ja, openbaar aanklagers. Hè? Nee, niet, maar waar staat dat dan? Ja. Dat staat niet in dit artikel, maar dat hebben wij al een tijdje geleden al... van die attorney generals of openbaar aanklagers hebt, die dan in één keer zoiets hebben van... Ja, goed, oké, je hebt een vrouw verkracht, je hebt wat mensen vermoord, je hebt wat gestolen. Ja, behandelen we niet, want je bent zwart. Hoppa, volgende. Zoals in Nederland ook natuurlijk allemaal rechters hebben die lid zijn van een politieke partij. En 60 zijn of een andere vergelijkbare partij. Maar vooral deze 60 inderdaad. Ja. Dan worden mensen niet gestraft. Dus dan heb je van die straffeloosheid. Van die draaideurcriminelen in Amsterdam. Hè, die gewoon voortdurend kunnen jatten, daar een beroep van maken. En, ja, nou moet ik wel zeggen, straffen dat werkt ook niet altijd even goed. Op de straat, hè? En dus kijk, ik ben zelf niet per se voor straf wraak, dat vind ik niks. Maar op zijn minst hou je iemand van de straat een tijdje. Dus dat heeft... Ja, dat ze het opsluiten, dat voorkomt wel dat iemand het op dat moment niet meer kan doen. Maar wat je ook wil, is dat hij het op lange termijn niet meer doet. Ja. En sommige mensen willen ook vergelding. Weet je? Dus dat kan ook nog een motief zijn. Al werkt dat niet zo heel erg goed om recidieven te voorkomen. Ja. Nou, maar het zou natuurlijk beter zijn. Kijk, libertarisch wil natuurlijk dat het slachtoffer gecompenseerd wordt. Maar hier is het gewoon zo van... Ja, maar hoe ga je compenseren als iemand moord heeft gepleegd? Nou ja, dan kan je schatten wat het verlies is voor dat gezin, zeg maar. Dat heb ik in... Hij had een vaste baan en het gezin heeft het inkomen niet meer. Dat is economisch natuurlijk. Ja, ik heb dat wel eens een keer gezien hoe dat in Iran gebeurt. Dat vond ik wel interessant, hè?
Want daar mag de familie mag dan uiteindelijk bepalen wat voor straf die krijgt. Tenminste, een rechter, een overheidsrechter, zegt wel van ja, dit is een gepaste straf. Maar vervolgens kan de familie dan gaan praten met de dader en bijvoorbeeld zelfs ook vergiffenis geven. Ze zeggen, nou ja, oké, eigenlijk wel fijn dat hij vermoord is, dus gaan we weer lekker verder. Maar in alle gevallen, of niet? Of gaat het alleen bij moord? Altijd. Dus ook, bij diefstal of zo. Dus zeg iemand het, wat gejat uit je winkel, dan kun je zeggen, nou, ik vind dat hij de doodstraf moet krijgen. Nee, dat niet. Dat niet. Het moet wel iets... De rechter... Oké, dat weet ik niet 100% zeker. Maar ik kan me zo voorstellen dat het alleen maar lichter kan. Dus als de familie bijvoorbeeld vergiffenis wil geven. Of dat hij bijvoorbeeld 3 jaar lang komt schoonmaken thuis als vergoeding. Ja, want ik weet, ze hebben heel lang daar de traditie gehad om de handen af te hakken. Ja, dat kan, maar daar kan de familie dus ook voor kiezen om dat niet te doen. Flying Hank die zegt nog van slachtofferhulp is er al. 2% maakt gebruik van. Maar ja, nee, wat ik zei is slachtoffercompensatie. Dus stel jij bent als slachtoffer beroofd, dan moet je, is de bedoeling dat de dader het slachtoffer compenseert voor wat er geroofd is. En dus dat is anders dan slachtofferhulp. Ja. Maar in eerste instantie al dat mensen zich überhaupt moeten kunnen verdedigen. Want die mogelijkheid is er nu bijna niet. De politie is altijd inderdaad. Te laat. En zelfs als je het doet, kun je zelf nog straffen. Ja, maar ook bijvoorbeeld dat je kan zeggen van, nou ja, wij willen als gemeenschap een private beveiliging hebben, weet je wel. Gewapende beveiliging hebben. Ik geloof dat wel kan trouwens in Nederland. Je kunt wel een gated community maken waar je private beveiligers neerzet. Ja, maar die zijn niet gewapend, hè. Dus wat hou je dan tegen? Weet ik eigenlijk niet tot in hoeverre ze... Nee, de wapengebruik is alleen maar... voor dit soort dingen is het alleen maar voor de politie. En het leger. En je mag als particulier alleen maar voor de sport. En voor jacht en dat soort dingen mag je wapens hebben. Dus je mag niet voor verdediging wapens gebruiken. Dat is wel toen een hele rechtszaak geweest toen met de juwelier, weet je wel. Dus... Voordat jullie aan de volgende beginnen, of was dit de laatste? Bijna de laatste. Ja, nog bijna eentje. De laatste, ja. Bijna ik val van mijn stoel af, jongens. Ik ben veel te lang wakker. Moet je een nieuwe stoel hebben. Ja. Nee. De koning. Ja, als je wilt slapen, ga gewoon slapen, joh. Ja, ik tik hem zo direct gewoon af. Dan kunnen jullie gewoon praten. Ja. Ja, goed. En dit gaat over Amazon. Jeff Bezos is natuurlijk een enorme sponsor natuurlijk van al dit gebeuren. Dus het is best wel grappig dat hij dan zelf het hazenpad moet kiezen. Ja, hoe kun je sponsoren voor niet handhaven? Dat kost toch niks? Nee, maar voor de Democratische Partij. Ja, oké. Ja. Dus die hebben een soort beleid uitgestippeld waar het dus door Amazon nou moet vertrekken. Nou, zij willen graag vertrekken, want in de laatste paar weken zijn er in hun gebied van het hoofdkantoor heel veel gewelddadige moordpartijen voorgevallen. En dus zeggen ze, het is niet meer veilig voor de werknemers, dus we gaan verhuizen. Ja. Dus je krijgt gewoon letterlijk op je bordje wat je betaald hebt. Ja, ik wil niet zeggen dat het natuurlijk beter is als de Republikeinen daar aan de macht zijn. Maar ja, je ziet wel dat in Republikeinse gebieden daar is het toch minder erg. Ja, het is nog steeds een ongelooflijk zwaktebod dat 2 partijen stelt. Maar goed. Ik zou, misschien grijpt Amazon het wel aan om even in het nieuws te komen. Dat zou ook kunnen. Dat zorgen we toch goed voor onze werknemers. Ja, misschien hadden ze dat al veel langer bedacht of zo, weet je wel. Hoe zegt u het? Vanuit libertarisch perspectief is het ook niet altijd een pretje om in een republikeinse staat te wonen, natuurlijk. Dus als je daar lekker een joint wil op steken, ja, dan mag dat ook weer niet, natuurlijk. Dus, Intussen is Breda ook binnen de exit poll.
Daar krijgt de VVD weer 10 zetels. D66 6, GroenLinks 5. Opkomst is ongeveer even hoog als in 2018, 49,7%. Mm-hmm. Bizar dat GroenLinks het zo goed doet allemaal in die steden in ieder geval. Ja, Veendam net niet. Maar ja, toch wel bijzonder. Ja, in Utrecht is dat ook al heel lang zo. Ja, Utrecht is een GroenLinks bolwerk natuurlijk. Ja, Utrecht en Amsterdam ook. Ja, en er wonen ook gewoon mensen die gewoon rijk genoeg zijn om GroenLinks te stemmen. Ja, het is een soort luxe hè, om al je boodschappen biologisch te doen bijvoorbeeld. Ja, een dikke installatie voor om van het gas af te gaan. Ja, ik ben geen SP'er, maar ik snap die redenering vaak wel, weet je wel? Ja. Anne, bedankt. Justy Smollett, mogen jullie houden van mij? Ja. Helemaal ik ga nog wel even aan het wiel draaien. Welterusten. Oké. Welterusten. Ik zal niet meedoen. Okay. Is daar een uurtje later, hè, Servië? Nee, dezelfde tijd. Ah, oké. Okay. Dat is pas vanaf Roemenië gaat die in. Oké. En Lieberland ook, of heb je daar een andere tijdzone? Lieberland, die loopt 20 jaar voor, hè. Maar verder is het even laat. Oké, mannen. Hoi. Goeienacht. Ik moet nou even op de ouderwetse manier doen, het bedienen van het wiel. Want ik heb, de telefoonbesturing werkt niet, om een of andere reden. Zal iets met Windows te maken hebben, denk ik. Een draaischijf of zo, weet je. Ja, een rad, maar dat moet ik nou even via de chat bedienen. Ja. Goed, ja, mensen. We gaan even, voordat we naar het laatste bericht toe gaan, gaan we nog even een... wat zeg je? Ik hoor dat u... ik zit te antwoorden op wat ik in de stream hoor. In ieder geval, we zijn hoorbaar in de stream. Uitslag van Schiermonnikoog is weer binnen, hoor. Vertel. Waar staat het nou? Nee, dat... kijken... Oh. PvdA is voorlopig de grootste in Amsterdam. Ja. PvdA dan PvdA 20%. Zal maar zetels doen. PvdA 10 zetels, GroenLinks 7, D66 7, VVD 6. Oké. En dan loopt het allemaal een beetje naar beneden af. Ik zit te zoeken naar Schiermonnikoog, maar die zie ik nog niet staan. Oh, eerste uitslag, okay. Ja. Oh ja, er werden 827 stemmen uitgebracht. Oké. Okay. Grootste partij werd Ons Belang met 45% van de stemmen. Oké. Ja, Samen voor Schiermonnikoog 32,5. Die hebben samen dus een hele dikke meerderheid. Oké. Ja. En de derde partij is Schiermonnikoogs Belang, 22,6%. Dan volgens mij ben je er dan wel bijna. Ja, dan ben je er. Is zo'n Waddeneiland niet iets voor zo'n free state project? Ja, inderdaad. Texel of zo. Heb ik aan gedacht, hè. Maar Rottermeroog. Veel te duur. Veel te duur, Waddeneilanden. Okay. Ja, de Schelling is prijzig. Ja. Ja, en je hebt natuurlijk ook... kijk, een van de voorwaarden van het project was dat het klimaat beter moest zijn dan in Nederland. Want de meeste mensen, als ze gaan verhuizen, willen er toch iets op vooruit gaan qua zon en zo. Ja, Waddeneilanden leuk in de zomer, maar een groot deel van het jaar heb je gewoon gierende wind en kou daar. En zit je afgelegen en zo, ja. Ja, dat is waar. Ja. Oké, cool. Is aan gedacht dus. Ja, en een andere voorwaarde was dat de inleg niet meer dan 15.000 euro mocht zijn als je aan deel wil nemen. Ja, dan valt dat af. Ja. Dus je zou voor minder dan 15.000 euro kun je in Galicië gaan wonen in die gemeenschap. Ja, dat is, kijk, als je jong bent en weinig geld hebt, maar tevreden bent met een simpele levensstijl, dan kan dat. Hè? Dan kan je voor een klein bedrag dan daarmee nemen. Waarschijnlijk zelfs minder dan 15.000 euro, want je kan, zoals we eerder zeiden, een oude caravan er naartoe slepen. En daarin leven en dan zit je in ieder geval 9 maanden in het jaar, zit je goed. Ja, ik heb al naar een tabbert zitten kijken inmiddels, hoor. Dus ik ben helemaal enthousiast. Mm-hmm. Voor je tweede huis, Lucas.
Jij komt ook naar Galicië? In Galicië, ja. Okay. Ja, een andere reden om de prijs laag te houden was ook van mensen, ja, niet iedereen gaat er voltijd wonen. Sterker nog, de meeste deelnemers zullen er in ieder geval de eerste paar jaren alleen maar komen in hun vakanties. Dus dan is het gewoon, ja, tweede woning. Als mensen hun eerste woning niet gaan verkopen, hebben ze ook meeste mensen ook niet veel geld voor een tweede woning. Dus dat is ook een reden om het betaalbaar te houden. Maar ik ga even een draai aan het wiel geven. Ik zie trouwens Flying Henkie zit daar erbij. Dus volgens mij hoef je niet eens uitroeptekend van Manders in te typen om mee te doen. In ieder geval, ja, je naam staat erbij. Dus ik draai even aan het wiel. En dan gaan we kijken wie de winnaar is. Als ik de winnaar ben, Vrijheid Radio, zeg maar, dan verdubbel ik de prijs. En de winnaar is... Volgens mij is dat Eldorado. Ja, als ik het goed zie. Ja. Dus nou ja, en, gooi even een wisp bij jouw adres. En dan krijg je van mij de doekoe. Ja. Joehoe. Joehoe. Ja, hoppakee. Goed, ja, dan gaan we naar het laatste bericht toe. Dat is eigenlijk meer een soort Peter bericht. Want Peter was hier best wel veel mee bezig. Wie is hij? Peter? Nee, Peter weet ik wel. Jussie Smollett. Oh, je weet niet wie Jussie Smollett is? Geen idee. Het is allemaal aan je voorbij gegaan. Ja hoor, ik kijk geen tv, hè. En ik volg heel veel andere kanalen ook niet. Nou, Jussie Smollett, even voor degene die het allemaal gemist hebben. Ik zal het even vertellen. Een paar jaar terug was er... hij is een tv-ster, bekend van een of andere serie. En hij had een zwarte acteur. Dat zie ik, ja. En die had, zeg maar, iets in scène gezet. Dus een soort hate crime in scène gezet. Ze had een paar mensen omgekocht om hem... ze hadden dan, maar dit waren Nigerianen, hè? Dat is, bleek later. En die had hij geld gegeven van... ga mij aanvallen, weet je wel. Dus die hadden met een Trump-petje op, hadden ze zeg maar hem lastig gevallen en dan een strop om zijn nek gedaan en wat klappen gegeven. Terwijl hij een sandwich in zijn hand had. Dat scheen een belangrijk detail te zijn. En ja, en het kwam dus in de media en Jussie Smollett is aangevallen door Trump-supporters, stond er dan in de media. En later bleken dat gewoon twee Nigerianen te zijn. Die betaald waren door Jussie Smollett. En daar is hij dus voor veroordeeld. En daar heeft hij weer een heel theaterstuk van gemaakt. Dus hij had tijdens de rechtszaak geroepen van... ik ga mezelf niet vermoorden. Als je mij dood in de cel vindt, dan heb ik dat niet gedaan. Oh, en, net als... hoe heet hij nou ook alweer? McAfee. En, ja. Ja, maar toen hij McAfee, dat zei... Maar bij McAfee geloofde ik het wel. Ja, maar dit is gewoon... Als je het hem hoort zeggen, ja, dan... Stel je geen levenslust uit. Kijken met de kennis van nu. Misschien heb jij dat ook gedaan, Johan. Dat hij heeft zo'n heel emotioneel interview gaf hij... waarbij hij echt zo'n stukje ui of zo in zijn hand had. Dat hele trouwens En als je dan weer terugkijkt... En ik dat gaat wel te ver. Dat het allemaal leugens is. Is het gewoon pure comedy. Maar dan, hij acteert daar ook wel. Maar ja, het is een beetje echt een beetje overacting. Je ziet het nu wel. Maar het is ja. Dus ja, als je iets wat leuks wil kijken. Je kan niks vinden. Het interview met Jussie Smollett. Precieze aanval. Ja, maar ik had dit eigenlijk voor Peter eigenlijk erbij gegooid. Die, is, die kan hier ook wel heerlijk over vertellen. Weet je wel. Die volgt het ook allemaal. Dus, Wat is er met Peter? Die is druk met... Ja, die had andere activiteiten. Ja, dat kan ik me inmiddels wel voorstellen, ja. Ik denk misschien is Peter de andere Peter aan het opzoeken. Die is nou ook in Nederland. Dus, Is die uit Kiev terug? Ja, die zit in Nederland. Oh, gelukkig. Ja, de vluchtelingenopvang zit hij. Ik maakte mij... Serieus? Oh, dat weet ik niet. Hij had wel foto's Die heeft toch gewoon een huis hier, of niet? Ja, hij is inmiddels bij zijn zus, maar die had een foto vanuit een soort vluchtelingenopvang had hij gemaakt. Dat is wel apart, hij heeft ook gewoon een Nederlands paspoort, toch? Ja, maar dan moeten we toch gewoon een woning hebben hier? Ja, dat snap ik wel.
Ja, ja, heeft hij ook wel, maar... misschien zat hij gewoon in een hotel. Dat kan ook zijn dat vanuit zijn hotelkamer wat dat... ik heb nog een artikel hier wat niet op de lijst stond, maar wat ik te grappig vind om te onthouden. Vertel. The Atlantic op zondag schreef: a nuclear war could kill tens of millions of people and would also prove disastrous for climate change. Oh, nou wel. We hadden voor een tijdje terug aan een artikel dat een nucleaire oorlog goed was voor het milieu. Ja, ja, ja. Nee, maar de Atlantic die heeft de prioriteiten duidelijk op een rijtje. Een kernoorlog is erg, want ja, miljoenen mensen sterven, maar het is helemaal erg voor het klimaat. Oké, toch. Nou, zijn we blij om. Ja. Nou ja, ik weet nog dat we toen, we hebben ze een tijdje, ik geloof dat het vorig jaar was, hadden we zo'n hele serie met absurde berichten over gevolgen van de klimaatverandering. Onder andere bepaalde spinnen die dan ander gedrag gingen vertonen en zo. Ja, dat had weer rare gevolgen. Peter, die zat er toen helemaal bovenop. Dat was echt geniaal. Ja, inderdaad. Ja, spinnen die worden bozer. Paarden worden dikker. Mm-hmm. Oh god, wat hadden we nog meer, joh. Hamsters laten scheten. Allemaal gekke dingen. Ja, dat is niet voor mogelijk. Maar ja, je moet er gewoon aan Peter vragen. Ja, jammer dat hij niet bij is, joh. Nou, dat komt wel weer. Komt wel weer. Maar goed, voorlopige conclusie. Oh, vogels vallen uit de lucht. Dat was ja, inderdaad. Ja, maar dat gebeurt nog steeds trouwens, ja, hè? Ja. Dat gebeurt echt nog steeds. Allemaal door het klimaat, joh. Eerste uitslagen druppelen binnen. Vertel. Nee, dat staat allemaal nog niet. Niet al, wat de uitslagen zijn nog niet. Maar het zijn allemaal van die kleine dingen natuurlijk. Is het al 11 uur? Nee, nou, dus 20 we kunnen nog even doorgaan. Dus, ja, de Schiermonnikoog was natuurlijk al binnen. En dan komen op afzienbare termijn Vlieland, Bezel, Roosendaal, IJsden, Margraten, Zoeterwoude, de Schelling, Voerendeel, Renswoude, Eemnes en Blaricum. Dat zijn allemaal hele kleine gemeenten. Mm-hmm. Ja, ik eerlijk gezegd, ik ga niet afwachten wat het resultaat van deel is. Nee, ik zag laatst in de nieuwsbrief van de LP, dus dat een soort van toekomstvisie van, ik denk dat het de Vereniging van Nederlandse Gemeenten is. Het is een soort toekomstvisie voor Nederland dat er alleen nog maar hele grote gemeenten zijn. En dat zijn er dan een stuk of 50 of zo. Ja. Nog veel meer samengevoegd. Ja, dat is een hele slechte ontwikkeling. Hè. Dat is ook het idee van een kleine gemeenschap. Is, in kleine gemeenschappen kun je, als er al collectieve beslissingen moeten worden genomen, laat ze dan zo klein mogelijk zijn. Ja. Ik zie hier van fusiegemeentes, dat ze dan, ja, dan heb je twee dorpen met ieder eigen voetbalclubje. En dan is de gemeente gefuseerd, ja, en die gaat dan bezuinigen. En dan gaat hij gewoon één van de twee voetbalclubs bezuinigen. Terwijl toen het zelfstandige gemeenten waren, dan wisten ze dat gewoon te behouden op een of andere manier. Mm. Dus ja, dat soort dingen. En daar heb je natuurlijk in je dagelijkse praktijk heb je daar meer mee te maken. Maar tenminste, laat ik het niet zeggen, net zoveel mee te maken als wat er in Den Haag gebeurt. Het probleem met fusiegemeentes is ook van... Nou, dat het een soort onvoorkombare scenario is dat omdat raadsleden krijgen natuurlijk meer betaald als ze meer inwoners hebben. Ja. Dus ze zullen altijd stemmen voor een fusie. Ja. Tenzij ze principieel zijn, maar die mensen zijn heel schaar. Ja, maar niet alle raadsleden in alle gemeentes wordt veel betaald. Hangt ook nog een keer van de gemeente. Je kan een minimumbedrag. Ja, maar dat zeg ik nou juist. Dat heeft te maken met de hoeveelheid inwoners. Ja, maar dus als jij de keuze hebt voor een fusie, heb je meer inwoners. Dus krijg jij als raadslid meer geld. Ja. Dus dan zul je altijd voorstemmen. Snap je? Ja. Ligt er aan, want bij ons in de gemeente had je de situatie dat de VVD de grootste was, en misschien ook nog wel is, en dat D66 in Leiden het grootste was. Als er een fusie met Leiden zou komen, dan zouden de linksachtige partijen, waar eigenlijk de VVD tegenwoordig ook aan bij hoort, maar die zouden dan de grotere partij vormen en dan zou de VVD-invloed worden uitgezet. Dus de D66 is daar dan wel voor een fusie met Leiden, maar VVD zou niet. Dus het is... Dat is dan nog de enige redding, zeg maar, dat je dat soort dingen hebt, ja.
Ze wordt niet naar geld gekeken, terwijl in Leiden de raadsleden wel beter betaald krijgen. Maar ik heb het over kleine dorpen onderling, zeg maar, hè? Ja. Zijn ja. Dat je hebt een aantal van die fusies gehad. En dat is gewoon, dat heeft simpelweg mee te maken dat, ja, dat de raadsleden dan gewoon meer geld krijgen. Ja. Dus die stemmen allemaal voor een fusie. En meer macht en meer aanzien, ja. Dat speelt natuurlijk ja. Ook mee. Hè? Dat, ja. Het lastige is natuurlijk wel dat, er dan een, dat het dan steeds dichter in de buurt komt van de grootte van een provincie. Zeker ja. In die kleine provincies als, ja. Als Drenthe en Flevoland en zo, dat zijn, die zijn al niet zo heel groot. En dan gaat er volgens oneindig lang vergaderd worden. Dat heb ik zelf ook meegemaakt. Ik ben vroeger zelfs raad, toen ik nog bij lokale omroep werkte, moest je van die raadsvergaderingen bijwonen. Nou. Mm-hmm. Zeg maar, uiteindelijk was ik niet meer welkom omdat ik harder kon snurken dan dat de raadsleden konden praten. Dus, en die waren nog versterkt. Hè? Die hadden gewoon... Die praatte door een versterker en mijn gesnurk ging daarboven. Dus, Overigens berichtje tussendoor is CDA dat, dat raakt heel veel zetels kwijt in de gemeente. Oké. Ja, het, of in Breda halveren ze, in Amsterdam raakt ze de enige gemeenteraadszetel kwijt. En Wopke Hoekstra die reageert dat ze dat, dat het er gewoon ook niet in zat dit jaar. Ik weet niet waarom die dat zegt trouwens. Ja, dat te maken met die Omtzigt of zo? Misschien met Omtzigt, maar ook wel met, hoe heet die nou ook weer? Gewoon volksgezondheid. Monekeijzer? Nee, en Monekeijzer ook, die ze eruit gebiept. Boer-burgervrouw. Boer-burgerbeweging. Ja, boer-burgerbeweging, ja. Nee, onze Mr. Slangenschoenen, hoe heet die nou? De Jong. De Jonge, ja, precies. Dat ze gewoon op een natie vonden lijken. Nou ja, en natuurlijk ook wel dat het CDA, dat hebben ze pas heel recent hebben ze dat een beetje rechtgetrokken, maar landelijke politiek speelt die wel mee. Dat CDA heel lang heeft volgehouden dat ze, als het erop aan zou komen, ook echt wel aan onteigening van boerengronden zouden gaan doen. Ja. En dat ze, het CDA is van oudsher al een partij met een grote aanhang op het platteland, maar als ze dat soort dingen gaan voorstellen, dan neemt dat wel af. Ja, ik ga ook daarmee stoppen. Ja, ik ook. We zien morgen wel wat de uitslag is. Oké. Nou goed, mensen, als jullie de uitslag willen horen, dan kun je dat allemaal nog of zien. Dan kun je dat allemaal nog op internet. Kijk even op het liveblog van de NOS. Ja. Die houden dat iedere 10 minuten. Bij de regimezender. Dus overal te volgen. Dus hoef je niet bij Vrijheid Radio te zijn. Ik ga er ook mee kappen. Ik ga even een afsluitertje doen. Ik wil iedereen hartelijk danken voor het deelnemen. Uiteraard luisteraars ook danken voor het luisteren. Uiteraard zijn we volgende week weer. Ik wens iedereen een vrolijke en vooral heel erg vrije week toe. En ik zou zeggen toedeledoki. Hoppakee. Als het goed is moet er nou een eindtune te horen zijn. En anders moet je die maar gewoon fantaseren. Ja. Dus zodoende. Ja. Ja, ik zie een muzieknootje in de chat, dus volgens mij was dit te horen. Ja. Dus oké, hoppakee. Dat was hem dan, hè? Hoppa. Oh, mooi. Rustig uitzending. Ja. Ik zet hem even uit hoor. Oké, mensen, doei.